Ja, goedenavond. Welkom hier in Eindhoven, in de kazerne. Een oude brandweerkazerne, begreep ik net tijdens het eten. Ben hier zelf nooit geweest, maar ik moet zeggen, ik ben onder de indruk van de venue. Ik begreep ook dat de eerdere edities van Digital Wednesday initieel zijn gehouden in de Witte Dame. Maar sinds een tijdje, vanwege economische overwegingen wellicht, verplaatst hier naartoe. En ik moet zeggen, ik ben onder de indruk van de venue. Ik ben ook blij om hier te zijn. Ik ben ook blij dat jullie hier allemaal zijn. Ik denk dat we een interessant programma in elkaar hebben gedraaid. In ieder geval de organisatoren van deze avond. Die in het kader staat van sustainability, duurzaamheid. En ik denk sowieso een zeer relevant en actueel onderwerp. Dus ik ben blij dat de aandacht hiervoor is. Mijn naam is Laurens Snoeren. Ik ben de host voor vanavond. Ik ben eigenlijk gevraagd per ongeluk of wellicht expres door Chester. Hij zit in de organisatie van Digital Wednesday. En het was op een mooie zomeravond in Portugal waar we elkaar ontmoeten. En dat we begonnen te praten over zijn werk, over mijn werk. En toen ontstond er een haakje van oké, wij organiseren één keer in de zoveel tijd op een woensdagavond in Eindhoven. Sessies over belangrijke begrippen, belangrijke zaken. En wellicht zou je een keer een avond willen komen. En wellicht, jou kennende, we kennen elkaar inmiddels al 2 dagen. Volgens mij ben je wel een goede host. Dus ik ben de host van vanavond. Ik praat het dus een beetje aan elkaar. Ik heb ook een affiniteit met Eindhoven. Ik heb hier zelf gestudeerd. In 2004 kwam ik net achter in mijn gesprek tijdens het eten afgestudeerd. Gestart in 97, dus 7 jaar lang van mijn leven in de stad Eindhoven gestudeerd, gewoond, gewerkt. En met name niet naar het Eindhovenstadion, het Philipsstadion gegaan, want mijn hart ligt wat dat betreft in Amsterdam. Maar dat even tezijde. Maar nee, wat zegt u? Ja, dat kunnen we eruit knippen voor de livestream. Dankjewel. Ik heb zelf ook best wel wat met sustainability. Maar eigenlijk door de uitnodiging van deze avond en de rol die ik zou krijgen, ben ik wat onderzoek gaan doen in mijn huidige werk. En dat is in de ruimte. Ik werk sinds dit jaar, ben ik begonnen in Noordwijk, in ESTEC, bij de European Space Agency. Hiervoor heb ik 17 jaar lang gewerkt bij Accenture en heb ik allerlei grote digitale transformatietrajecten gedaan bij grote klanten, waaronder ASML hier in de buurt. Mooie tijd gehad, maar bij allerlei verschillende ondernemingen. Maar eigenlijk in de loop van de afgelopen jaren, met alles wat er gebeurde rondom COVID in de wereld, merkte ik aan mezelf dat ik best wel klaar was en rijp genoeg was om voor een organisatie als ESA te werken. En met name een van de drijfveren was ook de zaken die we doen op het gebied van sustainability. Eerlijkheid gebied te zeggen dat ik tot een paar weken geleden, toen dit echt heel concreet werd, er nog niet zo heel veel van wist. Anders dan, ik weet wat SDG is, ik weet dat het er 17 zijn, ik zou er een paar kunnen noemen. En ik weet ook wel dat mijn werkgever daar zeer actief in is, maar wat ze nou precies doen, I don't have a clue. Dus vandaar is mijn dankbaarheid ook groot om hier te mogen zijn, om host te zijn, omdat ik uiteindelijk gedreven ben ook om een bepaald huiswerk te doen in deze organisatie waar ik nu werk op het gebied van SDG. En hopelijk, in de verhalen die gaan komen vanavond, vinden we wat aanknopingspunten en ook met jullie te discussiëren over wat dat nou eigenlijk betekent en wat dat voor onze bedrijven en bedrijvigheid betekent. Ik heb wat facts en figures bij elkaar bedacht en gezocht. En ik denk een belangrijke is, space is hot and happening. Toen ik vanmiddag me in zat te lezen op met name de verhalen van de sprekers die vandaag zullen zijn, was er weer een uur lang op Radio 1 een item over ruimtevaart en het duurzaamheidsprincipe binnen de space. De afgelopen maanden is ruimtevaart heel erg in het nieuws geweest. De lancering van de Artemis 1, nog niet zo lang geleden, na een paar mislukte pogingen, is hierop afgebeeld. De prachtige foto's die we hebben kunnen zien in de krant, op het web, van onze James Webb-telescoop. De belangrijke sollicitatieprocedure op het gebied van wie wil er een astronaut zijn. Vorige week zijn er als het goed is 17, als ik me niet vergis, 17 astronauten bekend geworden die mee zullen gaan, in ieder geval op de Artemis-missie of op het ISS. We kennen allemaal André Kuipers. Helaas zit er geen Nederlandse astronaut bij deze keer, maar was wel zeer actueel. En buiten dat, ik denk dat het heel belangrijk is om te begrijpen wat we nou eigenlijk hebben aan ruimtevaart. Hè? En dat is heel mooi om hier te laten zien in het kader van SDG. Even wat getalletjes
eigenlijk met de neus in de boter gevallen. Vorige week in Parijs is de zogenaamde council meeting geweest voor 2023 tot 2025. Uiteindelijk wordt daar het budget bepaald voor de komende 3 jaar. Die onze lidstaten zijn er inmiddels 22, als ik me niet vergis. Bij elkaar hebben geschraapt. En we zijn, het goede nieuws is, ondanks tijden van crisis, problemen, inflatie, energieproblematiek, waar alle landen eigenlijk zeer terughoudend waren initieel om budget te leveren voor ruimtevaart, zijn we uiteindelijk bij meer dan 17% omhoog gegaan qua budget. En waarom is dat nu? Ten eerste omdat het een enorme katalysator is voor de economie erachter. We verwachten binnen Europa dat we 230.000 banen zullen creëren door alle initiatieven die hier plaats zullen vinden. Uiteindelijk leveren die 17 miljard, bijna 80 miljard op aan revenues voor ons allemaal. En dat is geld. En ik denk dat dat ook een belangrijk iets is om te begrijpen. We krijgen het geld en we geven het uit. En mijn persoonlijke rol binnen dit hele verhaal is om ESA te helpen om dit geld op een verantwoordelijke en op een verantwoorde manier uit te geven en op een slimme manier uit te geven, zodat we daadwerkelijk de doelen halen. De doelen zijn een beetje rechts aangegeven. Het is te klein om te lezen. Volgens mij krijgen jullie de presentatie allemaal toegestuurd. Ik heb er ook wat linkjes in gezet. En dan zul je zien dat we op allerlei gebieden, op het gebied van Earth Observation, op het gebied van Human Spaceflight, op het gebied van Science, op het gebied van Telecommunications, allerlei initiatieven ontplooien die allemaal links of rechtsom gelieerd zijn aan SDG. En de grap is, en dat is misschien wel de belangrijkste lesson learned voor mezelf, waar in eerste instantie ruimtevaart, en we weten allemaal de Apollo-missies in de jaren 60, meer een space race was, te zien wie eerst naar de maan kon komen. Wellicht nu ook weer een space race wordt met China, met Rusland, met India, om te zien wie er weer als eerste op de maan kan komen. Maar uiteindelijk, dat het hele paradigma is veranderd van kijken hoe ver we in de ruimte kunnen kijken, of kijken of er buitenaards leven is, of andere spannende zaken op Mars, is dat we uiteindelijk aan het draaien zijn en hebben terugkijken en neerkijken op de wereld en uiteindelijk iets belangrijks zien. En dit is vorige week uitgesproken, expliciet en ook ondertekend in het zogenaamde Statement for a Responsible Space. Dit is een manifest wat getekend is door alle ministers van de lidstaten vorige week. En boils down tot een belangrijk statement is: de aarde is van ons en we moeten het koesteren. Dat klinkt als een open deur. Dat klinkt als iets waar we allemaal wel mee eens zijn. Een beter milieu begint bij jezelf. Wat doen we er nou eigenlijk echt aan? En wat doen ondernemingen er echt aan? Ik ben heel erg benieuwd wat de sprekers hierover gaan vertellen. Ik heb net tijdens het eten best wel wat mooie verhalen gehoord. En best wel veel haakjes gezien in het verhaal wat ik kan en zal kunnen vertellen. Ik ga jullie niet vervelen met allerlei ruimtevaartzaken. Maar als ik de haakjes zie tijdens de presentatie, zal ik zeker proberen de discussie daarop te leiden. En ik verwacht ook dat jullie daarin meedoen. Ik denk dat dat ook een van de doelstellingen wel vanavond is. Ik ga dit allemaal niet voorlezen. Maar het geeft wel aan dat uiteindelijk we echt op een andere manier naar de aarde kijken. En dat we eigenlijk juist alles wat we doen in de ruimte gebruiken hier op aarde om dingen beter te maken. Voor onszelf. Gekoppeld aan SDG. So far, een appetizer voor wie ik ben, wat ik doe. En natuurlijk is er altijd gelegenheid om te vragen tijdens en na de presentatie. We gaan nu naar de eerste spreker. En ik heb deze heer uitvoerig mogen ondervragen al tijdens het eten. En ik zie best wel interessante materie. Jeroen, kom naar voren zou ik zeggen. Ik heb hier een microfoon van jou. Jeroen, the floor is yours. Je gaat een verhaal vertellen over Pippel en samenwerking met Rode Kruis. De persoon Sander, die is helaas verhinderd vandaag, maar die heeft een videoopname gemaakt. Dus. Ja, dankjewel.
Dus het wordt iets improviseren, omdat we eigenlijk met z'n tweede een presentatie zouden doen samen met Sander Houston van het Rode Kruis. Alleen die kon door privéomstandigheden helaas niet erbij zijn. Die heeft wel een uitvoerige video opgenomen. Dus daar gaan we straks een stuk ook van laten zien. Maar die kunnen we waarschijnlijk niet helemaal laten zien. Dus ik zal eigenlijk halverwege zeggen van het is mooi geweest, Sander. En dan kunnen jullie hem online nog terugkijken. Eens even kijken. Een klikker. Heb ik die? Ja. Echt super fijn dit, want ik ben gewoon zonder spullen hier naartoe gereden, omdat alles voor was bereid. Ik moest vorige week al mijn presentatie toesturen. Dus ik dacht, nou ja, ik ga me er lekker aan overgeven. Dat betekent wel dat er waarschijnlijk allemaal sheets tussen zitten die ik heel snel door ga zappen, omdat ik pas vanmiddag in bad een beetje mijn verhaallijn heb bedacht. Dit ben ik. Jeroen de Haas, founder en chef staat er. Ik heb niet in Eindhoven gestudeerd, maar ik ben wel PSV-sporter. Dus hopelijk is dat een betere combinatie. Nou, ik kom uit Eindhoven, 45 jaar, getrouwd met Katrijn, heel kneuterig. We komen allebei uit 8. Twee kinderen, middelbare school, Fontys. Mijn achtergrond is econometrie. Ik vond dat leuk om met getalletjes bezig te zijn. Het is een afwijking, die staat ook in DSM, volgens mij. DSM-4. 6 jaar geleden met Pippel begonnen. Ga ik jullie wat over vertellen van waarom ik daarmee begonnen ben, wat we doen, waarom we dat doen. Nou ja, ik ben geen marketeer, maar de naam is eigenlijk best goed bedacht, vind ik zelf. Want onze why, onze how en onze what zit in onze naam van 6 letters. Nou, verzin er maar eens. De P staat echt symbool voor wat wij doen. We zijn de club wiskundigen, met name econometristen. Wij kijken voor bedrijven van hoe kun je met jouw data, wiskunde en AI dingen slimmer doen. Hoe doen we dat? Geïnspireerd door Pippi Langkous, want de meeste omgevingen waar dat gebeurt, bijvoorbeeld banken, verzekeraars, heb ik al lang gewerkt, daar mag je echt niet buiten de lijntjes kleuren, want dan wordt iedereen helemaal gek. Bij Pippi zijn we wat onbevangener, of bij Pippel, onbevangen, creatief. Vind het leuk om ook eens keer iets te doen wat niet mag. Dus hoe we werken is Pippi en 3P's staan symbool voor People, Planet, Profit. En we zijn een profitbedrijf, BV. We vinden het fijn als er aan het einde van het jaar wat geld overblijft, want anders houden we het niet zo heel lang vol. Maar we vinden het heel belangrijk om onze kennis, ervaring in te zetten om de wereld een heel klein beetje mooier te maken. Hoeft natuurlijk niet heel veel te zijn, maar een klein beetje. Zowel aan de people kant als aan de planet kant. Begonnen ook met, jullie zijn marketeers, dus kan ik mooi al die termen gebruiken met een b-hack en een moonshot en dat soort dingen. Om de Nobelprijs voor Data Science te winnen. Het bestaat niet. Dat is op zich wel een probleem. Maar ja, het geeft in ieder geval wat richting aan waar we naartoe willen met Pippel. Data Science for Purpose. Die heb ik niet zelf verzonnen. Dat was dan wel een marketeer. Dit is ongeveer de club. Ja, oude foto. Maar de club is ongeveer net zo groot. Het was in ons vorige kantoor. Was in de straat in een leuke oude kerk. Wij zitten tegenwoordig. Ik heb eigenlijk nog geen nieuwe foto van op het NRE-terrein. Voor de mensen die hier de regio een beetje kennen. Klanten. Ja, we werken veel voor grote klanten. Omdat we houden van complexiteit. Veel data. Dan worden econometristen heel erg enthousiast. Dus dit zijn wat voorbeelden van klanten waar we voor werken. Daar wil ik het niet veel over hebben. Wel over... Ja, daar wordt nu iets rechtsboven wordt er rood, wat net zwart was. Oh, ja. Ik wil het wel hebben over wat wij doen voor NGO's. Nou, heb ik een filmpje van. In TeamUp we do a lot more than just having fun sessions with children. We collect the data from every child that joined the session. And a lot more is going on after each session that Save the Children. We use this data to measure and improve the quality and effectiveness of the program. TeamUp is een programma voor vluchtelingkinderen van 6 tot 18 jaar. Bij TeamUp leren ze met hun gevoelens om te gaan. En de spelactiviteiten die we doen zijn gekoppeld aan sociaal-emotionele thema's als conflict, vriendschap, angst. En alles wat ze daarbij leren kunnen ze ook weer in hun dagelijks leven toepassen. Previously we used to have an Excel sheet that was very big with a lot of columns. Then one of the volunteers informed us about the work of People Data Science Company in Eindhoven. And they agreed to make an attendance app for us to make it easier to collect this data.
Ja, dus bijvoorbeeld, dit hebben we net afgerond, het project, dus een filmpje, dus pas een week oud. Ik dacht, nou, dat is leuk om te laten zien. Dat is even de vraag van, ja, waar is dat ooit begonnen? En ja, dat is een persoonlijk verhaal. Toen ik klaar was met mijn studie, economie 3, dan ben je echt 5 jaar lang alleen maar aan het rekenen, word je echt helemaal gek. Dus dan wil je toch een keer wat anders. Toen ben ik naar Nepal gegaan, een half jaar. Toen heb ik een dorpje, gewoon een klein dorpje, Bugamati, als Engelse leraar geprobeerd om de leerlingen daar wat beter Engels te laten spreken. Nou, dit was de tempel in Bugamati, de Rato Machandranath. Het hele leven speelde zich af rond die tempel. In 2015, ik had 15 jaar pad afgelegd in de financiële wereld. Het was actuaris begonnen. Dat is echt alles saais wat er is. Dus dan zit je in de kelder van een verzekeraar risicomodellen te maken. Tot ik uiteindelijk naar marketing kon. Nou, dat is natuurlijk wel, dat spreekt jullie misschien meer aan. Maar op een gegeven moment ook wel uitgekeken was op de financiële wereld. En daar gestopt was, 2015. En dacht van ja, maar wat, ik wil best toch best wel een lange weg te gaan nog zakelijk. Dus welke kant wil ik op? En toen kreeg ik in april 2015 een telefoontje van Suka. Dat was de Engelse leraar bij wie ik een half jaar naar huis had gewoond. En die zei, Jeroen, we are afraid. Er waren 2 aardbevingen op dat moment in Nepal. 9000 doden. Dus dat was de eerste keer in mijn leven in ieder geval dat er een ramp echt binnenkwam, zeg maar. Dus niet dat je erover leest of iets over hoort in het Tachtuurjournaal. Maar dat je gewoon iemand aan de lijn hebt die midden in een rampgebied zit. Wat totale chaos is en totale gebrek aan informatie. Aan ja, wat is er nou precies aan de hand, hoe erg is het, wat gaat er allemaal nog gebeuren. Dan voel je je heel machteloos, hè, als je hier in Nederland zit. Ik ben daar toen een week later wat geld ingezameld met sponsorlopen en dat soort dingen, ben ik naartoe gegaan. Het was fijn om iets te doen, maar ik voelde me aan de andere kant ook wel vrij nutteloos. Als ik geneeskunde had gestudeerd of ik was timmerman geweest of stukken door, dan kun je nog iets betekenen in zo'n situatie. Maar als wiskundige, ja, daar zitten ze dan op dat moment niet echt op te wachten. Maar dat liep me toch niet los. En ik was toch ook na aan het denken van ja, wat wil ik nou zaken? Ik wil iets met mijn vak doen. En ik dacht, ja, je kunt natuurlijk best wel tegenwoordig met nieuwe databronnen, bijvoorbeeld satellietbeelden, kun jij een inzicht krijgen wat er nou precies aan de hand is. Hè? Want toen bij die aardbeving in Nepal, al die afgelegen dorpen, die telefoonmasten, die lagen allemaal plat. Dus er was gewoon helemaal geen contact mogelijk met die dorpen. En de hulporganisaties wisten ook helemaal niet waar ze moesten beginnen om prioriteiten te geven in welke dorpen zijn nou zwaarst getroffen en waar moeten we als eerste naartoe gaan. Dus dat was toen wel echt het zaadje wat geplant werd, dat ik dacht van hey, kun je nou met data, wiskunde, AI, kun je nou ook echt iets betekenisvol daarmee doen? Nou, dat is uiteindelijk een zaadje van Pippel geworden. Ik heb dan een aantal projecten, ik zal even heel kort een paar voorbeelden van wat we dan doen. En Sander gaat dadelijk op de video wat meer vertellen over het Rode Kruis. Dus ik ga dit even in snelterreinvaart doen. 2 voorbeelden van projecten die we voor 510 hebben gedaan. 1 is het klassificeren van satellietfoto's. Dus om te kijken van, kun je op basis van satellietfoto's herkennen waar bepaalde schades zijn. Vanuit rampen, orkanen, aardbevingen. Dit is een voorbeeld op StreetMap. Dat is voor iedereen toegankelijk. Daar kun je algoritmes trainen om in dit geval huizen te detecteren. En ook te kijken van wat voor materiaal zijn die daken gemaakt. En je kunt ook actuele satellietbeelden vergelijken met beelden van een week eerder. En om zo op geautomatiseerd, dus at scale, analyses te kunnen maken van als er een overstroming is, of er is een orkaan, of er is een aardbeving. Wat is er precies aan de hand? Nou, dat is een heel verhaal, ga ik jullie niet te veel mee vermoeien. Ik kan de sheets wel even doorsturen voor de geïnteresseerden. Maar daar zitten dan allemaal ingewikkelde modellen achter. Het gaat uiteindelijk om de impact. Hè. Dus je kunt een hele nieuwe informatiebron gebruiken, satellietbeelden in dit geval, om real-time voor een heel land binnen een fractie van een seconde zeg maar zo'n analyse te doen. Terwijl ja, als je dat
handmatig zou moeten doen, ja, dan die tijd heb je ook niet, zeg maar, als een ramp is. Hè. Je wil zo snel mogelijk wil je ook die inzicht hebben. Tweede voorbeeld, ook voor het Rode Kruis. Nou, 510 staat er. Daar gaat Sander wat over vertellen. Dat is de dataclub van het Rode Kruis Nederland. Er is een stroming, zeg maar, binnen het Rode Kruis. Ook zeggen, ja, we willen from goods to cash. Dus goederen zijn natuurlijk best wel kostbaar, prijzig om die te transporteren over de wereld. Dan kun je wel nadenken, doen wij ook, hoe kun je het allemaal slim mogelijk doen. Maar geld is natuurlijk heel makkelijk om geld van A naar B te krijgen. Dus dat is ook een stroming, kunnen we van 80% goederen naar 80% cash. Maar dan zit je wel met de vraag, kijk, als je goederen gaat uitdelen, dan komt er een vrachtwagen in zo'n dorp aanrijden, stel ik me dan voor. En ja, mensen staan in een rijtje, als het een beetje netjes gaat. En dan deel je die dingen uit. Maar als jij een budget hebt, zeg je hebt 1 miljoen voor een bepaald land, hoe ga je dan, wie ga je dan wat geven? Dat is dat is best een lastige vraag. Nou, dat vinden wij leuk, lastige vragen. Ik ga dat even maar door doen. Je hebt een, dat is allemaal modellen, dat zal allemaal wel. Ja, dit is een wiskundige formule. Ja, slaan we op aan. De Poverty Index, dus dat is gewoon een internationale standaard. Van, je kunt op basis van allerlei surveys, dus elk land heeft wel een soort van statistiekbureautje. Waar allerlei surveys zijn gedaan. Dus we hebben best wel een beeld van per dorp, per familie, van ja, wat is de gezinssamenstelling. En dan heb je een internationale standaard. Dat noemen ze de Foster Greer Torbeck Poverty Index. En daar kun je dan van zeggen, daar kun je een wiskundige vraag van maken. Hoe kun je nou je totale poverty minimaliseren? Dus als je een bepaald budget te beschikbaar hebt en je hebt bijvoorbeeld een aantal klasses, je mag €25, €50 of €100 doneren. Welk gezin geef je dan hoeveel om je totale impact te optimaliseren? Nou, dan konden we uiteindelijk met drie klasses, dus drie donatiegroepen, konden we met een budget van €90.000 kon je bij 1845 huishoudens kon je 80% de poverty, zeg maar, verlagen. Nou, dus je ziet dus ook die hulpverlening die innoveert, die digitaliseert. En er komen allerlei van dit soort vragen waar wij vanuit Pippel leuk vinden om erin te ondersteunen. Nou, laatste Ocean Cleanup. Je hebt overal van die netten op zee. En dan is ook de vraag, die netten die drijven af, hè, door de stromingen. En die wil je toch binnen een bepaald gebied houden. Dus dan is de vraag van hoe kun je met zo weinig mogelijk schepen, kun je al die netten op tijd, zeg maar, terug in het gebied krijgen. Nou, dat zijn allemaal leuke modelletjes die je daarvan kan maken. Nou, de afdronk is, AI, jullie zullen er ook in jullie werk ook allemaal mee te maken hebben. Op allerlei gebieden, ook in de marketing. Maar een heel mooi gebied, vind ik zelf, om ook AI toe te passen, is voor NGO's, hulporganisaties. Dat vind ik niet alleen. Met Pippel doen we dit al 5 jaar. Nou, wij zijn niet zo heel groot, dus we kunnen 2-3 NGO's kunnen een beetje structureel helpen. Maar ja, daar ga je de Nobelprijs niet meer winnen. Dus we hebben gekeken met een aantal andere bedrijven hier in de regio Eindhoven. Kunnen onze krachten niet bundelen en kunnen we dat vanuit een onafhankelijke stichting doen. Nou, dat is gelukt. Greenhouse zullen jullie zeker wel kennen. Ander bedrijf weet ik niet. We hebben wel met data techbedrijven, zeg maar, hier uit de regio. En daar hebben we stichting Biz of Help opgezet. Dat is grappig, ik mag daar de voorzitter van zijn. En het idee is letterlijk ontstaan hier in de kazerne. Toen ik met mijn conculega's, want je zit ook een beetje commercieel af en toe tegen elkaar aan te duwen, van CUX en CQM, dat idee ging bespreken. Dat is 2,5 jaar geleden hier in de kazerne. Daar is uiteindelijk Biz of Help uitgekomen. Dat was in ieder geval het stukje wat ik vanuit Pippel wilde delen. Nu komt Sander voor jullie op video, als het goed is. Dan kunnen we daarna nog wat vragen beantwoorden als jullie hebben. Goedenavond allemaal. Ik ben Sander Houston, Communication Officer van 510. Ik werk nu zo'n 2 jaar bij 510 en het Nederlandse Rode Kruis. En ik vertel jullie vandaag graag wat meer nog over het werk van het Rode Kruis op het gebied van data en digital.
5ten is het data en digitale initiatief van het Nederlandse Rode Kruis. En naast het Nederlandse Rode Kruis zijn er over de hele wereld nog veel meer Rode Kruis en Rode Halve Manen. En deze noemen wij National Societies. Bijna elk land heeft er één. En in totaal zijn er 192 National Societies. Wij streven ernaar bij 5ten om alle National Societies van de wereld te ondersteunen. Ons doel is daarbij de snelheid, kwaliteit en kostenefficiëntie te verbeteren van humanitaire hulp. Dit doen wij door met data en digital producten en services te ontwikkelen. En wij werken met een team van 92 mensen, waarvan meer dan 50 vrijwilligers zijn, dus meer dan de helft. En vandaag vertel ik jullie graag kort op welke thema's wij voornamelijk werken en welke producten en services wij hiervoor hebben ontwikkeld. Zojuist hebben jullie van Jeroen twee voorbeelden gehoord, maar op data en digitaal gebied doen we wel nog wat meer. De voornaamste thema's waar wij op werken zijn anticipatory action, cash aid, digital transformation, emergency support en water and landscape. Ik ga niet op alle heel diep in, aangezien we maar 15 minuten hebben. Maar de voornaamste die ik zal bespreken zijn anticipatory action en cash aid, de eerste twee. Laten we meteen beginnen met de eerste, anticipatory action. Anticipatory action zijn heel kort door de bocht voorbereidende acties. Veel mensen die aan het Rode Kruis denken, zien de voedselpakketten en hulp voor zich nadat bijvoorbeeld een tyfoon of overstroming heeft plaatsgevonden. We werken echter ook aan methoden om ervoor te zorgen dat voor een ramp plaatsvindt al acties kunnen worden genomen om de impact hiervan zo klein mogelijk te houden. En het werk wat we doen is vaak vrij technisch en complex. Maar we hebben voor het YouTube-kanaal van het Nederlands Rode Kruis video's gemaakt om data en digitale onderwerpen helder te kunnen uitleggen. En ik laat jullie dan ook graag een stukje van zo'n video zien, waar mijn collega Joost jullie wat meer zal vertellen over het anticipatory action werk. Hoe mooi zou het zijn als we een tool kunnen ontwikkelen waarmee we rampen zoals deze kunnen voorspellen. Mensen dankzij zo'n tool zich beter kunnen voorbereiden en dat er achteraf minder schade is. En dus minder noodhulp nodig is. Ja, je hoort het goed. Het Rode Kruis pleit voor minder noodhulp. Nou, het goede nieuws is, zo'n tool bestaat al. Ontwikkeld door het data en digital team 5ten van het Rode Kruis. En in de toekomst kan ook jij meehelpen rampen voorspellen. Door middel van satellieten worden weervoorspellingen in de gaten gehouden en omgezet in beoordelingen over wat het weer zal doen. Data gebieden wordt samen klimaatgebeurtenissen. We noemen dit een impactanalyse. Vergelijk het met de codes geel, oranje en rood die worden gebruikt voor een weerwaarschuwing. Hoe hoger het risico op gevaarlijke impact, hoe roder het label. Bij een rood label krijgt het Rode Kruis gelijk een seintje. 3 tot 7 dagen van tevoren kunnen we dan waarschuwen voor natuurrampen zoals tyfoons en overstromingen. Vanaf dat moment gaat er een heel proces van start. Van grote organisaties tot mensen in de meest afgelegen dorpen kunnen actie ondernemen. Om de gevolgen van zo'n mogelijke ramp te verzachten. Via een portaal is alle data voor alle betrokkenen makkelijk in te zien. Laten we er een voorbeeld bij pakken. Cycloon Charlene. In Mozambique. Deze cycloon vormde zich in de Indische Oceaan, bereikte eerst Madagaskar als een zware tropische storm en kwam vervolgens aan in Mozambique, inmiddels uitgegroeid tot een cycloon. Toen deze storm zichtbaar werd op de satellietbeelden, kwam het Nederlandse data en digital team 5ten gelijk in actie. Een stel slimme koppen berekende dat een storm met windsnelheden van 72 km per uur al voor een schade zou zorgen aan 30% van de kwetsbare gebouwen. Maar de voorspelde windstoten lagen een stuk hoger, tussen de 125 en de 165 km per uur. De cycloon zou met deze voorspelling dus een grote impact hebben op het dagelijks leven van de mensen in Mozambique, als ze niks zouden doen. Daardoor gingen alle alarmbellen af. Voorbereidende acties konden gelijk starten.
Ik zal je even 5 voorbeelden geven. Het Rode Kruis in Mozambique maakte met de beschikbare data een overzicht van alle kwetsbare huizen. Kaarten werden uitgeprint om deze ook in gebieden met zwak internet te kunnen gebruiken. Materiaal om huizen te versterken kon vervolgens op de juiste plekken worden uitgedeeld. Ook gaven vrijwilligers demonstraties hoe mensen zichzelf konden beschermen tegen deze cycloon. En om zo min mogelijk van de oogst te verliezen, werd vroegtijdig geoogst. Mensen en dieren konden op tijd worden geëvacueerd. Het resultaat? 1500 families werden geholpen en een veiligheid. Dit concrete voorbeeld laat zien hoe je met berekeningen in Excel-sheets, satellieten en een paar intelligente koppen enorm veel levens kan redden. En dat is in de toekomst steeds vaker nodig. In de afgelopen 10 jaar zijn natuurrampen de oorzaak geweest van 83% van alle rampen. Deze werden veroorzaakt door extreem weer en klimaatverandering. Sinds de jaren 90 is de hoeveelheid klimaat- en weergerelateerde rampen met bijna 35% gestegen. Alleen al tropische stormen beïnvloeden de levens van 726 miljoen mensen tussen 1998 en 2017. Mensen overleden, raakten dakloos, gewond of moesten evacueren. Maar niet alleen stormen zorgen voor ellende, ook overstromingen veroorzaken veel leed. Gelukkig kan je dankzij data ook bij overstromingen vooraf al in actie komen. Bijvoorbeeld door de intensiteit van hevige regenval en de hoeveelheid water in rivieren in de gaten te houden. Daardoor kan je op tijd mensen en dieren evacueren, waterafvoer verbeteren en spoeddijken bouwen. En waar in sommige delen van de wereld te veel water is, is in andere juist veel te weinig. Droogtes zijn een echte sluipmoordenaar. Wereldwijd beïnvloeden deze de levens van 55 miljoen mensen per jaar. Droogtes worden vaak al veel verder van tevoren voorspeld dankzij data. Bijvoorbeeld door te kijken naar de temperatuur van de oceaan. 6 maanden van tevoren kun je al een behoorlijk nauwkeurig beeld krijgen over de gebieden die te maken gaan krijgen met droogte. Dankzij deze vroege waarschuwing kunnen Rode Kruis hulpverleners vroegtijdig voorlichting en training geven. Bijvoorbeeld over zaden die je toch kunt gebruiken in droge gebieden en wanneer je deze het beste kan planten. Kortom, door slim gebruik van digitale techniek waar en wanneer natuurrampen gaan plaatsvinden. Dus nog even in het kort. Deze portal die Joost net noemt, geeft de huidige situatie van een gebied visueel weer, zoals je hier kan zien. En wanneer de kans op een overstroming of tyfoon dus hoog genoeg is, gaan de alarmsignalen af en worden volgende stappen in deze portal ook aangekaart. En verschillende factoren bepalen wanneer dit signaal afgegeven zal worden. Samen met het Duitse Rode Kruis en het Filipijnse Rode Kruis hebben we in bijvoorbeeld de Filipijnen het triggermodel ontwikkeld daar. Wat een mechanisme is om vooraf het gevaarsniveau te beoordelen van een inkomende tyfoon. En hiervoor worden dan verschillende datasets gebruikt. Dus dat is ook weer voor elk land anders. En ook voor wat voor soort ramp het is anders. Bij een tyfoon is het bijvoorbeeld het aantal kwetsbare gebouwen in een gebied. En de sterkte van een tyfoon. Onder andere. En als deze trigger behaald is. En de zekerheid dat de impact anders te groot is. Zal het Early Action Protocol uitgevoerd worden. En dat zijn verschillende acties, waaronder het evacueren van mensen en dieren, distributie van schoon water, maar bij overstromingen ook graven van waterafvoer en tijdelijke dammen. En bij een tyfoon is dit bijvoorbeeld ook het versterken van daken. En we doen dit soort werk onder andere in Zambia, Kenia en Ethiopië voor overstromingen bijvoorbeeld, maar ook in Mozambique, Namibië en Lesotho voor droogte. En zoals ik net zei, bijvoorbeeld de Filipijnen voor tyfoons. Ja, ik zie de tijd, stop ik hem hier eventjes. Dus de cliffhanger, die kunnen jullie thuis nog afkijken als jullie. Anders hebben we geen ruimte meer voor vragen. Zijn er vragen op dit moment? Dat dacht ik ook. Nee, de vraag was, je had het net over bijvoorbeeld die daken waar je dan een AI ging trainen om te herkennen of het wel of geen dak was van een bepaald type. Wat beslis je dat je zelf gaat doen of dat door een andere partij al een keer gedaan is en kun je dat dan ook gebruiken van Google of wat voor bedrijf dan ook? Hoe zit dat? Goeie vraag. We doen alles met open source.
Heel veel is al bedacht. Dus het eerste wat je ook doet is kijken inderdaad. Er zijn allerlei platforms waar dit soort dingen samenkomen. Van wat is al ontwikkeld op universiteiten of op andere plekken. Waar de code gedeeld wordt. En je ziet vaak heel veel commerciële toepassingen van dit soort dingen. Dus bijvoorbeeld als jij zonnepanelen verkoper bent. Dan vind je het fijn om te weten op welke daken wel of geen zonnepanelen liggen. Sommige bedrijven zeggen, nou, die code die er allemaal achter zit, die is gewoon beschikbaar op GitHub of wat dan ook. Die kun je gewoon gebruiken. Dus we kijken altijd snel van, ja, wat is er aan? Op de wereld is gewoon al heel veel ontwikkeld. Om daar zoveel mogelijk gebruik van te maken. En dan hoef je nog een klein stukje, hoef je maar, zeg maar, te customizen voor de specifieke vraag van dit geval het Rode Kruis. Ja. Ja, en toch even daarop inhakend, hè, want dit is nou precies zo'n haakje die ik niet wist. Dat ik vanavond zou zien. En wat ik al zei in het gesprek met Jeroen tijdens het eten kwam dit duidelijk naar voren. Ook vanuit ESA zijn er allerlei initiatieven voor de komende jaren ontwikkeld. Dat noemen ze het Copernicus-programma. Waar nieuwe satellieten de lucht in worden geschoten. Die de data en de analytics achter ook gewoon open source aanbieden. En waar ik tot op kort tijd geleden mee aan het worstelen was van oké, en dan? Wat doen we daarmee? Nou goed, 15 is dus een prachtig voorbeeld. Ja. Die ik niet kende tot voor vanavond. Van zaken die daar gebruik van maken. En zo zijn er heel veel toepassingsgebieden. Ja. Anyone else? Heeft het toch wel een gezicht voor jullie? Of is het echt alleen maar data? Of gaan jullie ook wel eens kijken bij bepaalde projecten? Ja, eigenlijk, wij werken normaal gesproken in Nederland en dan gaan wij altijd kijken, want een model is altijd een vereenvoudiging van de werkelijkheid. En als je die werkelijkheid niet snapt, dan kun je ook geen goed model maken. Dat is hier lastiger. Wat wij voor 510 doen, wij zijn een soort van expertisecentrum. Ze hebben zelf heel veel mensen al in dienst, wat Sander net ook zei. En wij kunnen op hele specifieke technologische zaken, kunnen wij die expertise of die oplossingen leveren. De echte hulpverlening, dat doen wij niet, nee. Wat jullie mee bezig zijn, dat vind ik heel bewonderenswaardig. Maar mijn vraag aan jou is, wat heeft het dan voor toekomstperspectief? Het is natuurlijk nu in ontwikkeling, er zijn dingen die uitgewerkt worden. Maar waartoe wordt het uiteindelijk ontwikkeld? Wat gaat hetgeen zijn wat er uiteindelijk opgelost kan worden? Het is niet zozeer dat er acties worden ondernomen vanuit jullie uit. Maar wat gaat het software kunnen faciliteren? De software? Je ziet dat heel de wereld digitaliseert. Heel de wereld is met databases, met AI bezig. Dus ook hulporganisaties. Alleen die hebben daar geen geld voor. Ook door wet en regelgeving zijn die vaak heel erg beperkt. Van 90% moet zeg maar besteed worden op de locatie waar de ramp plaatsvindt. Hè. Dus ik heb natuurlijk echt wel iets voor te zeggen. Zij hebben eigenlijk dezelfde vragen. Ja, je wil inzicht hebben hoe de dingen gaan. Je wil meer voorspellend werken. Hè? Wat komt er op ons af? Hoe kan ik nou zorgen dat de juiste keuzes maak? En om dat niet alleen te doen vanuit ervaring of kennis van een bepaald domein. Maar ook om je daar te laten helpen door data-analyse of software. In de basis is het niet anders als bij een commerciële organisatie. Dus het zijn eigenlijk dezelfde. Het zijn ook gewoon organisaties, bedrijven, alleen non-profit bedrijven, die diensten hebben, die producten hebben. Alleen die geen budget hebben om, als je kijkt de R&D-afdeling van ASML, om daar ook een concurrentiedriver achter zit om dingen slimmer te doen dan de concurrent, wordt er heel veel geïnvesteerd in innovatie. En dat is bij dit soort organisaties gewoon heel moeilijk, omdat er door allerlei wet- en regelbeperkingen geen geld voor is. Ja? Ja, misschien dan ook een vraag vanuit mijn hoek, Jeroen. Als je kijkt naar de commerciële tak van sport, in hoeverre is dan de duurzaamheidsvraagstuk, komt dat terug in de modellen die je bouwt, de algoritmes die je analyseert? Kijk, het Rode Kruis verhaal is duidelijk. Mm-hmm. Ik denk dat we het allemaal begrijpen. Maar in jouw dagelijkse werk binnen de commerciële markt, is dit iets wat je infactort in je modellen, inzichten op het gebied van sustainability? En zo ja, hoe dan? Of helemaal niet? Hoe is dat nu?
Nee, eigenlijk niet. Tenminste, niet bewust. Een deel van wat wij doen is in supply chain optimalisatie. Dus dan kijk je, als jij 100 pakketjes moet bezorgen. Dat is een leuk traditioneel wiskundig probleem. Dan kun je dat op één manier doen die het allerslimste is. En dat heeft natuurlijk alleen maar voordelen. Hè, want het kost minder tijd, minder kilometers, minder uitstoot. Dus dat is eigenlijk gewoon in zijn algemeenheid. Optimalisatie van processen zorgt wel vaak, is vaak voordelig hè, wat dat betreft. Ja. Maar ik zie het bijna nooit als een specifieke vraag komen. Het is vaak onderdeel, ja, een soort side effect zeg maar, van een economische doelstelling. Nou ja, kijk, je gaf aan in je verhaal van de drie P's. Hè, en dat vind ik heel bewonderenswaardig. En hè, ik denk dat het ook een van de thema's van vanavond is van maatschappelijk verantwoord ondernemen. Dus je zou voor kunnen stellen dat ook bij het oplossen van bepaalde vraagstukken, ook binnen het marketingverhaal, dat dit wel bewust wordt meegenomen. Maar goed, we staan misschien nog in de kinderschoenen op dat gebied. Ja, wij gebruiken echt wel profit. Hè, dus wij kijken gewoon in de markt van wat is de behoefte van de klant. Hoe kunnen wij zo goed mogelijk invulling aangeven? Kunnen we een beetje geld mee verdienen? Vanuit die oplossing die we ontwikkelen, die zetten we pro bono in voor een aantal NGO's. Ja. Heb je binnen je bedrijfsvoering dan ook een soort van dat je zegt, nou 20% van onze tijd besteden we daaraan? 20%? Ja, nee. nee, geen 20%, want dan zouden we geen profit maken. Het is niet zo, we hebben niet de marges die ASML heeft. Maar het voordeel van, het heeft na de voordeel, we zijn een projectorganisatie. Die alleen maar iets kan doen als de data beschikbaar is. Nou, vaak is dat niet zo. Dus dan staan we met een heel team klaar, staan op de stoep van, we zouden vandaag beginnen. En dan is iemand van ICT ziek, waardoor er geen data is of allerlei redenen waarom er geen data is. Dus dan hebben we niet meteen iets anders. Dus wij hebben best wel wat gaten zeg maar, in onze planning. Die we hiermee op kunnen vullen. Ze zeggen ook tegen het Rode Kruis van, we willen het doen, ook al 5 jaar lang, maar wij kunnen niet dedicated met 6 man een half jaar eraan werken pro bono, want dan, dat gaat niet. Maar gemiddeld genomen proberen wij 10% van onze tijd hier aan te besteden. Misschien een antwoord op de vraag net het MVO. Wij zijn een paar weken geleden in een wat andere gremium bij elkaar geweest. En volgens mij zijn jullie daar met een fantastisch initiatief bezig. Of althans aan het kijken of er mogelijkheden voor zijn, vanuit een gemeente om te kijken naar voorspelbaarheid van financiële stress of armoede. En misschien kun je daar wat kort over vertellen wat de ideeën daarachter zijn om te ontwikkelen. Even heel kort nog dan. Ja. Armoede is, kijk, wij hebben geen last van rampen wat dat betreft in Nederland van orkanen of natuurrampen in zijn algemeenheid. Hè, maar dat wil niet zeggen dat alles hier goed gaat. Dus financiële stress is echt wel een serieus probleem natuurlijk. Ook als je naar 2023 en verder kijkt met inflatie, koopkracht, energieprijzen. Waarbij elke organisatie natuurlijk zijn eigen klantbeeld heeft. Hè, van mensen die niet tijdig facturen betalen, maar waar eigenlijk geen totaalbeeld is bij bepaalde kwetsbare groepen. En die kwetsbare groepen, er was de eerste groep zeg maar onder de 120% van het minimumloon. Maar die kwetsbare groepen die zijn nu een stuk uitgerekt, zeg maar tussen 105-160%. En die zijn eigenlijk helemaal niet in beeld. Dus een initiatief vanuit de gemeentes om allerlei partijen die daar impact op hebben, dus energiemaatschappijen, banken, woningbouwcoöperatie, incassobureaus, dat soort bedrijven, om daar kennis en data te delen, zodat er niet één signaal is, maar als er combinaties van signalen zijn, dat is ook een soort early warning systeem, hè, wat het Rode Kruis ook zegt, alleen dan is het gewoon meer warning van wat zijn groepen mensen, huishoudens, individuen, die stapje voor stapje richting een hele kwetsbare financiële positie afglijden. En om daar op tijd ook mee aan tafel te gaan en te kijken of er oplossingen nodig zijn. Dankjewel Jeroen en dankjewel voor de vragen. Dus applausje. We lopen een beetje achter op schema, kreeg ik net door van de organisatie. Maar ik denk dat de discussie zeer vruchtbaar was. Dus no worries. Het tweede deel, de tweede spreker. 8. Komt u naar voren. Ik begrijp dat jullie laatst overgenomen zijn door Happy Horizon. Daar ga je nu alles over vertellen.
The field is yours. Tot een maand geleden werkte ik bij een bureau en dat heette WEF. Ja. Maar we heten nu Happy Horizon en ik werk bij de afdeling non-profit. Ik heb geprobeerd een hele mooie presentatie in elkaar te fietsen. Ik zie nu al, sorry Bart, dat dit had geel moeten zijn, maar dit is ergens mislukt. Dus ik hoop dat de letters allemaal goed gaan, maar goed, je moet maar kijken naar de inhoud zo meteen. Bij die afdeling non-profit werken wij uitsluitend voor maatschappelijke organisaties, goede doelen. En het is wel grappig, Jeroen vertelt eigenlijk over de impact van goede doelen. En wij zitten precies aan de andere kant. Wij proberen zoveel mogelijk mensen aan dat soort organisaties te verbinden. En daar zijn een paar redenen voor waarom ik daar werk. Want waarom zou je voor een goed doel werken? Nou, A, vind ik het fijn om voor organisaties te werken die de wereld niet kapot maken en beter maken. Maar er zijn nog een paar argumenten waarom ik daar werk. Een van de redenen is dat we, als je fondsen werft, want dat is een belangrijk onderdeel van ons werk, is dat je mensen gelukkig maakt. Er is een onderzoek geweest, een paar jaar geleden, in Boston. Een professor die heeft daar een onderzoek gedaan. 'S Ochtends heeft hij al zijn studenten binnengehaald en heeft hij het geluksniveau van die studenten gemeten. En vervolgens heeft hij de helft van die groep heeft hij een envelop met geld gegeven en er zat een briefje in, doe er iets leuks mee. De andere helft kreeg eenzelfde envelop, ook met geld erin. En daar stond in, besteed het aan iemand anders. Bijvoorbeeld aan je oma of aan een zwerver of doe er iets goeds mee. Mensen werden, aan het eind van de dag werd het geluksniveau nog een keer gemeten. Iedereen was gelukkiger geworden. Want van geld word je gelukkig. Tenminste, heel even. Daar draai je de loterij op, hè. De mensen die het aan iemand anders hadden besteed, waren aanmerkelijk gelukkiger. Dus van geven word je gelukkig. Dus wat wij doen, als wij mensen geld aftroggelen, zo zou je het kunnen zeggen, als we mensen motiveren om geld te geven aan goede doelen, dan worden die mensen ook gelukkig. Nou, dat is een enorme motivatie voor mij om daar te werken. Een tweede is, het gaat natuurlijk over duurzaamheid ook, of Sustainable Development Goals, gaat breder dan duurzaamheid. Er is recent, volgens mij, twee jaar geleden is een onderzoek geweest over klimaatvriendelijk handelen. Vaak wordt dat geframed over, je mag dit niet meer, dat mag niet, dit is moeilijk, dat is vervelend. Het is een enorme opgave om een beetje plezierig voor het klimaat te zijn. Dit onderzoek bewijst dat mensen een goed gevoel krijgen van klimaatvriendelijk handelen. Kan je misschien bij jezelf nagaan, als je elektrisch rijdt is dat toch lekker. Als je zonnepanelen hebt op je huis, geeft dat ook een lekker gevoel. Je ziet ook heel veel mensen die zonnepanelen hebben, zie je die app met je stroom die je opgewekt hebt, zie je aan mensen laten zien. Hè? Nou, dat is een van de elementen. Mensen worden daar gelukkiger van. Dus dat zijn twee manieren. Dus of als je op gedrag kunt focussen, goed gedrag voor de wereld, daar worden mensen gelukkiger van. En van geld geven word je gelukkig. Nou, er zijn nog veel meer redenen waarom ik bij dit bureau werk, maar dat is dat zijn de twee redenen. Wij doen dat voor een groot aantal organisaties. Voor het Vergeten Kind, die komt zometeen wat uitgebreider langs. Maar ook voor Save the Children, voor het Rode Kruis staat hier niet in, maar daar werken we heel veel voor. Vind ik heel leuk om iets van het mooie werk te laten zien, dus dat is ook een motivatie. Prachtige organisatie, hoe mooi is het om daar zoveel mogelijk mensen aan te verbinden. Nou, en we gaan ook steeds meer eigenlijk naar gedragsverandering. Je ziet Maxima hier staan, Koningin Maxima, die is ambassadeur van Meer Muziek in de Klas. Daar doen we heel veel campagnes voor om leraren daadwerkelijk meer muziek in de klas te laten geven. Wat zijn de hobbels die er zijn? Hoe kun je mensen overtuigen dat dat goed is? Heel veel basisschoolleraren hebben helemaal geen les meer gehad in muziekonderwijs. Hoe kun je ze toch motiveren om dat te doen? Nou, daar kan je met campagne, met marketingcampagnes en communicatie, kan je dat gedrag veranderen. Een paar dingen. Ik ga iets vertellen over hoe voer je nou campagne? Hoe zorg je nou voor dat mensen in actie komen? Want dat is hartstikke ingewikkeld. Mensen vinden heel veel dingen. Mensen vinden dingen ook heel belangrijk. Maar hoe krijg je mensen daadwerkelijk tot actie? Nou, ik hoop dat je daar wat inzichten uithaalt. Maar eerst even een paar trends. En een belangrijke is dat het werk wat we doen voor non-profits is heel erg anders. Het lijkt er een beetje op. Het lijkt voor op communicatiegebied lijkt het misschien een beetje op. Maar het is wel echt anders dan opzichte van commerciële organisaties. En je kunt het misschien vergelijken met pindakaas. Non-profits zijn namelijk geen pindakaas. Niemand staat vanmiddag of vanavond voor het schap van goede doelen. Niemand staat 's ochtends op, of vrijwel niemand, met het idee, ik ga vanavond geld geven aan een goed doel. Pindakaas, Calvé, kan fantastische campagnes hebben.
maken om daar merkvoorkeur mee te creëren. Een goed gevoel, die kan aanbiedingen creëren. Mensen komen voor dat schap en moeten een keuze maken. Niemand staat voor het schap van goede doelen. Dus wij moeten met communicatie, met marketingcampagnes, mensen eerst voor zo'n soort schap krijgen om ze vervolgens een stap te laten zetten. En dat is een groot verschil. Dus wij werken niet zoveel aan merkvoorkeur. Wij werken vooral aan mensen raken en vervolgens in beweging krijgen. En dat moet eigenlijk op een heel, dat moet eigenlijk vrij direct achter elkaar. Waarom moet dat redelijk snel? Omdat de concurrentie op aandacht, dat zal je zelf ook merken, concurrentie op aandacht wordt steeds groter. Dus het is niet zo dat mensen geen. Met onze campagnes moeten we eigenlijk zoveel mogelijk mensen laten stoppen met scrollen. Dat we even de aandacht hebben om vervolgens een volgende actie te hebben. Dat zal nooit een hele grote actie worden, dat gaat echt stap voor stap. Maar dat zien we in ieder geval in de praktijk steeds. En dat wordt steeds groter, die concurrentie op aandacht. Wat we ook zien is dat doelgroepen steeds moeilijker te bereiken zijn. Je zal Netflix hebben, je zal Spotify hebben, kunnen we je dus niet bereiken, want dat is reclamevrij. Je zal misschien een adblocker hebben. Het gelukkige is, wij werken voor veel goede doelen en de doelgroep van veel goede doelen is 55+. Dus die kunnen we nog via televisie bereiken, die kunnen we nog via kranten bereiken. Dat is nog heel fijn, maar dat wordt steeds moeilijker natuurlijk. Dus daar hebben we ook oplossingen. Dus we moeten eigenlijk communicatie creëren die mensen wel tegenkomen of waar mensen vanzelf naartoe gaan. Want we kunnen ze heel moeilijk bereiken. Wat we ook zien is dat crisissen veel aandacht vragen. Als je een crisisgevoel in je hoofd hebt, als je daar mentaal mee bezig bent, we hadden het vanavond ook over energieprijzen die stijgen, oorlogen, nou allemaal heel veel gedoe in je hoofd. Dit is interessant. Ik praat gewoon door. Hoe kan je dan nog wel aandacht vragen voor een crisis die ergens anders zich afspeelt? Veel van onze campagnes, het werk van het Rode Kruis, is heel ver weg. Hoe kan je daar nog wel aandacht voor krijgen dat het dichtbij komt? Ik klik gewoon door en dan praat ik gewoon. Wat we ook zien is dat mensen steeds vaker vergeten in actie te komen. Dus het is niet zo, je kent die straatwervers wel, hè? Dus als je door de winkelstraat loopt of als je die wervers die aan de deur komen. Het succes daarvan is niet per se het goede verhaal wat deze mensen vertellen. Of dat ze zeer motiverend zijn, ze moeten hun vak natuurlijk verstaan. Het succes is vooral dat mensen daar een antwoord moeten geven. En in heel veel andere communicatiekanalen hoef je geen antwoord te geven. Dus hoe zorgen we ervoor met communicatie dat mensen wel een antwoord geven? Het is namelijk niet zo dat mensen geen nee zeggen of geen ja zeggen. Het meeste is dat mensen vergeten in actie te komen. Dus hoe kan je direct naar een actie toe? Of mensen in ieder geval het gevoel geven dat ze een actie moeten komen. Een vraag. Wat is het meest inspirerende merk van dit jaar, denk je? Dat wordt elk jaar gemeten. Het meest inspirerende merk. Ja, in Nederland. Dat wordt in Nederland gemeten. Zeg je? Niet Jumbo? Nee, ik denk dat die het lastig heeft. Tesla zou kunnen, die staat hoog. Het meest inspirerende merk is Too Good To Go. Een initiatief om voedselverspilling tegen te gaan. En dat is wel interessant. Je ziet dus eigenlijk dat het goede doelengevoel ook de commerciële wereld inkomt. De meest inspirerende merken zijn, ik zie ze op mijn scherm, jullie niet, Seepje, Fairtrade, Tony Chocoloni, de Marshalls, Green Soap, Rituals. Allemaal bedrijven die duurzaamheid, goed doen voor de wereld, combineren met een commerciële insteek. Dat zou een risico kunnen zijn voor goede doelen. Maar Haiti wordt niet gered of Oekraïne wordt niet gered natuurlijk door die initiatieven. Dus er blijven altijd goede doelen nodig. En aan de andere kant zie je dus dat purpose, impact maken, ook echt bij commerciële organisaties landt. En dat waarderen we dus heel erg. Wat zou je kunnen zeggen? Dit is wel een tractatie, zeg. Hier heb je me 7 keer. Ja. De toekomst wordt dus eigenlijk duurzamer of impactvoller. Dus dat is belangrijk, denk ik, ook als je een commerciële organisatie bent, om daarop in te spelen. Nou, dat een beetje vooraf. Wat is de wereld waar we ons in begeven? Je kunt afkijken, dus ook als je een commerciële organisatie bent, op wat goede doelen daar doen. Wat zou je daarvan kunnen leren? Het gaat dus over campagne voeren. Dat is wat we heel veel doen. En ik wil 6 punten even met je doorlopen. Eerst is zoek de magie.
Tweede is, maak het probleem duidelijk. Drie, zorg voor momentum en reuring. Mensen moeten wel het idee hebben dat er wat aan de hand is. Zorg voor zichtbaarheid. Als je mensen niet bereikt, of ze niet weten dat het er is, dan komen ze ook niet in actie. Een helder actiemodel. Heel veel mensen weten eigenlijk niet zo goed wat ze moeten doen. Dus help ze daarmee. En het laatste is, zorg voor impactvolle content. Ik ga even terug. Dat gaat niet. Eerst is zoek de magie. En dit is misschien wel het belangrijkste onderdeel. Heel veel mensen zeggen in onderzoek dat ze duurzaamheid belangrijk vinden, dat ze de ziektes de wereld uit willen hebben, dat armoede de wereld uit moet. Maar ze zijn eigenlijk met heel veel andere dingen bezig. Ze zijn bezig met de voetbalwedstrijd van vanavond of van gisteravond. Ze zijn bezig met de boodschappen of ze een deadline halen en dergelijke. Dus mensen zijn, wat ik net al zei over die pindakaas, mensen zijn niet per se met het onderwerp bezig. En dat wordt vaak overschat. Dus als je de mensen naar vraagt, gaan ze erover nadenken, vinden ze het heel belangrijk. Alleen hun leven is vol met heel veel andere dingen. Dus waar zit de magie? De magie zit in waar die twee werelden van je doelgroep en van je eigen organisatie elkaar raken. Nou, dat is in de commerciële wereld natuurlijk ook zo en dat is bij goed doelen helemaal belangrijk. Een paar voorbeelden daarvan. Wel leuk dat het ook over het Rode Kruis gaat. Deze campagne is gisteren of eergisteren live gegaan. Rode Kruis, dat zag je net ook, doet heel veel werk in het buitenland. Alleen er is nu ook echt veel crisis in Nederland. En dit is de eerste campagne sinds 10, 15 jaar die we voor het Rode Kruis maken, die over Nederlandse hulp gaat. Nou, dan kunnen we dat heel instrumenteel doen. We kunnen zeggen, er zijn mensen die hun boodschappen niet meer kunnen betalen, wil je 10 euro geven. Maar we hebben hier geprobeerd, en het lijkt te werken, om mensen mentaal te raken. Zullen we met elkaar, als je het kunt betalen, zullen we er dan met elkaar voor elkaar zijn? Dus dit is een tijd om te helpen. Het is natuurlijk december, dat komt allemaal bij elkaar. Dus we hebben geprobeerd daar die magie te vinden. Een soort van oergevoel van als er iets aan de hand is, zullen we elkaar dan helpen. Dit komt in kranten, komt online, komt op televisie. En de eerste resultaten, via QR-code bijvoorbeeld, gaan ongelooflijk goed. Gewoon om dat gevoel van, dat samenhorigheidsgevoel. En onze inschatting was ook, zeker de groep die graag geeft aan het Rode Kruis, vindt het heel plezierig dat dat gevoel erin zit, dat gevoel van elkaar helpen. Een tweede is een campagne die we maakten voor Greenpeace afgelopen najaar. Greenpeace ken je natuurlijk wel van de acties en de rubberbootjes en dergelijke. En dat blijft ook hun uitstraling. Maar hun doelgroep is ook de groep die al wat doet. En je kunt zeggen, zullen we de vervuilers aanpakken? Maar je kunt ook zeggen, jij doet al goed. Zullen we een stapje extra zetten? Dat je in ieder geval mensen in hun gedrag al bevestigt. En dat hebben we in dit spotje geprobeerd over te brengen. Oh. Steeds meer mensen proberen bewust te leven. We scheiden ons afval, we eten minder vlees, gebruiken minder energie en we reizen verstandiger. Maar dat is niet genoeg. Zolang de grote vervuilers de aarde blijven misbruiken en verwaarlozen, en daarmee het leven op aarde in gevaar brengen. Help ons om de grote vervuilers aan te pakken en de klimaatcrisis te stoppen. Met jouw steun kunnen wij wereldwijd actie voeren en grote vervuilers en overheden onder druk zetten om te stoppen met vervuilen. Alleen dan hebben mens en dier een toekomst op aarde. SMS Toekomst naar 4004 en word supporter voor 3 euro per maand. Want de toekomst heeft jou nodig. Doe het nu. Dankjewel. Laatste deel is de klassieke, dus de klassieke beelden waarvan we weten dat mensen dat zeer waarderen bij Greenpeace. Maar het eerste deel is mensen bevestigen in hun goede gedrag. Dus we hebben daar de magie op gezocht. Je doet al fantastisch. Als je dat al doet, dan is het ook wel logisch dat je ons steunt, want we vinden namelijk hetzelfde. Laatste voorbeeld hier op de magie is een campagne die we een paar jaar geleden gemaakt voor vluchtelingenwerk. We hadden bedacht om een tram te laten rondrijden in Den Haag. En op die tram staat, Nederland is vol. Komma. Met gastvrije mensen die vluchtelingen een warm hart toedragen. We weten dat heel veel mensen in de achterban van vluchtelingenwerk een ontzettende hekel hebben aan rechtsgeschreeuw, om het zo maar te zeggen. Daar hebben we een campagne op gemaakt. Maar dat die mensen zich ook niet zo makkelijk uitspreken. Want je zou maar op social media daarover uitspreken en dan krijg je heel veel bagger over je heen. Dat gaan mensen niet zo snel doen. Deze campagne kon redelijk anoniem. Je kon je voornaam op die tram laten zetten, kostte 5 euro. En daarmee verbind je dus eigenlijk van ik hoor bij de goeie.
Dat zeggen deze mensen dan. Hè? Dus ik hoor erbij, ik vind dit belangrijk en ik wil me daar ook over uiten. Dat is een hele andere manier van doneren dan zeggen, wij doen goed werk, wil je ons werk steunen, geef dan 5 euro. Dus het is een mentale stap richting dit onderwerp. En dat werd heel succesvol en de mensen die hier aan meegedaan hebben, de meeste mensen zijn nog steeds donateur van vluchtelingenwerk, omdat ze zo'n goede ervaring daarmee hebben gehad. Nou, dat is magie. Dat is denk ik het belangrijkste onderdeel ook in het werk wat we doen. Als je wil fondsen werven, als je mensen in actie wil krijgen, moeten ze doordrongen zijn van het probleem. En dat is een belangrijk element in alle campagnes. Als mensen niet het idee hebben dat er wat aan de hand is, dan komen mensen ook niet in actie. We hadden het aan tafel bijvoorbeeld over duurzaamheid of klimaat. De klimaatproblematiek is eigenlijk heel ver weg. Krijgen mensen maar eens in actie voor een probleem waar zij zelf niet mee te maken krijgen. Ongelooflijk ingewikkeld. Dus hoe kun je het vatbaar maken, tastbaar maken? Hoe kan je mensen overtuigen dat er nu echt een probleem is? Ik neem je mee in een campagne die we maakten voor het Vergeten Kind, waar we, en daar zijn we best wel trots op, 2 weken geleden een Effie voor wonnen. De effectiviteitsprijs voor campagnes. Nou, als je die Effie wint, moet het wel goed zijn, dus hier zitten een hoop lessen in. Het eerste deel is, en ik zal het zo ook een beetje variëren met andere dingen hoor. Het eerste is, je moet duidelijk maken wat het probleem is. En dat hebben wij met een commercial gedaan. Bij mij thuis was het niet veilig. Op mijn 12e kwam ik in een gesloten jeugdzorg terecht. Maar daar werd ik fysiek en mentaal mishandeld. Waar was de liefde die ik juist toen zo hard nodig had? Mijn hele jeugd is weg. En die krijg ik nooit meer terug. In Nederland zitten ruim 1800 kinderen onschuldig opgesloten. Het opsluiten van kinderen die zorg nodig hebben, moet stoppen. Help mee en teken de petitie. Klik hieronder. Dat is het probleem neerzetten. Op hebben we op heel veel diverse manieren gedaan. Er zijn 1800 kinderen, dit jaar ook zelfs nog, die opgesloten worden in gesloten jeugdzorg. Nou, wij kregen de briefing om dat proberen te veranderen. Ik zal je in het verhaal meenemen dat het gelukt is. Een andere manier om mensen te raken. Dit is een campagne die we maakten voor ZOA's, een christelijke hulporganisatie. Daar 2 jaar geleden rondom kerst. En dat ging eigenlijk over dat heel veel vluchtelingen niet veilig waren. Nou, dat kan je zeggen, hè? Vluchtelingen zijn niet veilig, maar je kunt ook aanhaken op wat mensen om daar een creatief concept op te maken. Dus daar hebben wij een variant op het kerstlied gemaakt, Stille Nacht, Veilige Nacht. Allemaal manieren eigenlijk om mensen te laten doordringen van dat er een probleem is. Deze sla ik even over qua tijd. Dus het probleem moet duidelijk zijn. Als het probleem niet duidelijk is, gaan mensen ook niet in actie komen. Maar je kan dat spotje wat je net zag, kunnen we uitzenden. Maar we weten ook dat er dan maar een heel klein deel van de mensen in actie komt. Omdat één middel of één medium eigenlijk te weinig is. Dus we moeten ook zorgen dat mensen het idee hebben dat er wat aan de hand is. Dat hebben we bij die campagne voor het Vergeten Kind op een aantal manieren gedaan. We hadden geluk, want er kwam een documentaire uit, die heette Jason. En die ging over een jongen die in gesloten jeugdzorg heeft gezeten. Die documentaire werd op ITVA uitgezonden en werd ook op 2Docs uitgezonden. En dat betekent dus dat er heel veel mensen dat gaan kijken, maar vooral dat er heel veel media-aandacht voor komt. En dat hebben we geprobeerd ook nog uit te buiten. We hebben rondom de week van het Vergeten Kind, dat was de centrale week, hebben wij een soort rijdende cel laten rondrijden in Nederland. Waaronder ook natuurlijk naar Den Haag, want dat is toch waar de wetgeving plaatsvindt. Om daar aandacht te vragen voor dit verhaal. Rechtsonder zie je de staatssecretaris. Die moet je natuurlijk ook uitnodigen, want dan heb je de serieuze pers. Dan opent Volkskrant met het verhaal. Maar we hebben ook BN'ers, want dan opent Shownieuws met het verhaal. Dus we hebben ook diverse manieren, proberen we die diverse mensen in te zetten. Dan krijg je het probleem eigenlijk op diverse manieren tot je. En dan valt je commercial veel beter en dan valt je social media campagne ook veel beter. Een ander voorbeeld daarvan is een campagne die we maakten voor Greenpeace. Die ken je natuurlijk ook van de campagnes die met die bootjes, wat ik zei. Maar we werden gebriefd op, kun je ook meer mensen daarbij betrekken? Want voorheen was het altijd zo, Greenpeace doet het goede werk en dat kan jij dan steunen.
Maar heel veel mensen vinden het fantastisch om er veel meer bij te zijn. Om daar veel meer onderdeel van te zijn. Dus wat we bedacht hebben is daar heel veel eigenlijk kleine brainstorms hebben we georganiseerd. Daar kwamen ideeën uit voor een protest. Om vervolgens daaruit te selecteren, konden mensen stemmen. Zo werd het een soort van piramide. En uiteindelijk is dit idee eruit gekomen. Dat werd het protestival op Schiphol. Op een bepaalde dag ergens in het voorjaar. Heel veel mensen die mee hadden gedacht, zijn dus naar Schiphol gekomen. Je kon dus onderdeel worden van de campagne van Greenpeace. Wat heel veel mensen heel leuk vinden. Heel veel mensen durven dat niet, maar willen daar dan wel een ondersteuning aan geven. Dus op diverse manieren, dit geeft natuurlijk heel veel reuring. Dit geeft heel veel reuring en daar kan je je campagne echt op draaien of op bouwen. Vierde punt is zichtbaarheid. TV is daar natuurlijk een onderdeel van, maar die campagne van het vergeten kind hebben we op diverse manieren echt het land in gegooid eigenlijk. Social media, heel veel verhalen, heel veel spotjes uitgezonden. Maar ook outdoor, zodat mensen het ook een beetje in het echte leven tegenkomen, waarvan we merken dat dat echt heel belangrijk is. Dit is een printuiting, maar bijvoorbeeld ook die PR, wat ik net zei. Je ziet op diverse manieren, op televisie, in kranten en in magazines, kwam die campagne naar voren. En dat helpt heel erg als mensen dus het idee hebben, er is iets aan de hand en ik ben dus blijkbaar ergens voor nodig. Dan valt je actie, zal je zo meteen zien, valt ook ergens in. Een helder actiemodel. Heel veel mensen weten eigenlijk niet zo goed wat er van hun gevraagd wordt. We zien ook dat doneren voor heel veel mensen eigenlijk ongewoon gedrag is. 60-plussers weten nog heel goed wat dat is. Werden daarin opgevoed in de kerk bijvoorbeeld of in een subcultuur. Maar heel veel mensen zijn zeer idealistisch, maar weten eigenlijk niet dat geven best wel een goed idee is. Of in actie komen een goed idee is, omdat ze dat eigenlijk nooit geleerd is. Dus je moet heel duidelijk zijn, dit is wat wij nu van jou verwachten. Wat we bij die Vergeten Kind campagne hebben bedacht, is dat mensen een petitie konden tekenen. Heel direct, ik wil niet dat kinderen opgesloten worden en dat moet stoppen. Dat is super directe communicatie en is heel makkelijk te begrijpen. Dat is ook wat ongelooflijk belangrijk is in dit soort campagnes. Zal ik zo wat meer over zeggen? Het werk van Artsen zonder Grenzen, waar we veel voor werken, is best ingewikkeld. Je merkt ook het werk van het Rode Kruis. Hè? We hebben net een half uur kunnen luisteren naar hoe ingewikkeld dat werk is. We hebben nooit een half uur in communicatie. We hebben meestal 2 of 3 seconden. Dus hoe kun je mensen toch overtuigen of duidelijk maken dat zij echt iets van wezenlijks belang kunnen doen? We hebben het werk van Artsen zonder Grenzen zo verpakt dat je een kerstpakket dat levensred kan geven. Dat is heel snel te begrijpen. Kerstpakket deze maand is natuurlijk hartstikke leuk om te geven. En je kan een vaccin geven, je kan een voedselpakketje geven, je kan medicijnen geven. En je kunt dus je kerstpakket vullen met al die leuke dingen. Vinden mensen ook heel leuk, je ziet niet zo goed. Maar we merken dat mensen het ook leuk vinden om dat kerstpakketje te vullen met al die elementen die daarin zitten. Als we 1 bedrag naar voren schuiven, dan gaat dat goed. Maar als mensen kunnen kiezen en een beetje daarmee kunnen spelen, is het bedrag wat mensen geven vele malen hoger. Omdat het gewoon leuk is om een compleet pakket te geven dan alleen maar 1 dingetje. Dus eigenlijk heel duidelijk maken, wat is je actiemodel en wat is het effect wat je ermee zou kunnen hebben. Laatste voorbeeld hierbij is een project wat we vorig jaar deden voor RTL. RTL kwam bij ons en die wilde een campagne voeren in december. En dat ging over kinderziekenhuizen. Zij wilden iets goeds doen voor kinderziekenhuizen. Nou, je kunt daar een campagne op maken van geef geld en dan gaan we hartstikke goede dingen doen. We hebben daar een concept om bedacht, geef een glimlach. Want je kunt met jouw gift kan je een glimlach op het gezicht van kinderen toveren. Dus je donatie is niet geld geven, nee, je donatie is een glimlach op het gezicht van iemand anders toveren. Dat is veel motiverender om te doen en het is hartstikke leuk om aan mee te doen. Zo proberen we altijd het leuk te maken of impactvol te maken, zodat het niet over geld gaat. Want doneren kost, hè? We hebben geen product, maar het is wel een transactie. Dus we moeten de pijn van geld moeten we zo laag mogelijk maken. Dus als je een kerstpakket kan geven, als je een glimlach kan geven, is dat veel motiverender dan zeggen, wil je 10 euro geven, want dat kost pijn. Laatste. Je kunt, en dat heeft ook een beetje te maken met die reuring. Alleen communicatieuitingen merken we ook dat dat niet voldoende is. We moeten ook echt verhalen vertellen. Het moet ergens invallen. En dat hebben we in die campagne van het Vergeten Kind ook veel gedaan. We hebben in de eerste fase, wij werken vaak met het Google-model See, Think, Do, Care. Alleen het werk voor non-profits is eigenlijk niet zo goed. Want niemand zoekt op honger in Zimbabwe, noem maar wat.
Dus wij moeten eerst dat zoekgedrag creëren. Dus wij moeten met deze content mensen raken om vervolgens deze mensen die dit gezien hebben vast te houden in de volgende fase van de campagne. Dus hier hebben we de verhalen van kinderen verteld. Heftige verhalen, dat de sfeer kloten was, dat mensen uitzichtloos waren, dat het thuis al slecht was en ze werden ook nog eens opgesloten. En dit was het begin van de campagne. Tweede fase van die campagne ging al, en wij noemen dat dan touch and trust. Je moet ook het vertrouwen hebben dat jouw stem ertoe doet en dat het effect heeft en dat je niet alleen bent dat je samen bent om iets voor elkaar te krijgen. Dus we gingen steeds meer ook laten zien, heel Nederland is in beweging. Hoe logisch is het dan dat jij dan ook meedoet? Als je het idee hebt dat je in je eentje bent, ga je ook niet zo snel in actie komen. Dus het gevoel creëren, nou ja, het is heel logisch dat ik dit ook doe. En de laatste is, en dan veeg je het ook echt op, hè, in zo'n campagne. Zeggen, het wordt nu wel, als je het nu nog niet gedaan hebt, als je nu niet getekend hebt, dan is het wel fijn dat je het nu even tekent. Want er zijn al 10.000, er zijn al 20.000. Nou ja. Het effect was dat we 134.000 mensen in actie hebben gekregen, wat echt mega is. Een groot gedeelte van die mensen, en dat is natuurlijk de fondsenwerver in ons, is ook uiteindelijk donateur van de club geworden. Want we houden natuurlijk wel mensen vast, dan gaan we ze nabellen en dan gaan we ze mailen en dergelijke, want we blijven marketeers. Maar dat is ook een van de effecten ervan. Maar het belangrijkste effect is dat vanaf volgend jaar dit uit de wet gaat. Dus kinderen mogen vanaf volgend jaar, als de Tweede Kamer een beetje opschiet, niet meer opgesloten worden. En dan worden kinderen die het moeilijk hebben thuis in ieder geval de juiste zorg verleend, in plaats van dat ze in een isoleercel kwamen. Nou, daar zijn we nogal blij mee. Dus, samenvattend, zoek de magie. Zoek dus de verbinding tussen jouw wereld en de wereld van je doelgroep. En die overlapt maar vaak maar voor een klein gedeelte. Dus overschat de interesse van je doelgroep niet. Zo erg zijn ze niet met je onderwerp bezig in ieder geval. Hoewel ze het wel belangrijk vinden. Maak het probleem duidelijk, je moet mensen raken. Derde is, zorg voor momentum en reuring. Zorg dus voor dat mensen het idee hebben dat er iets aan de hand is. Waar je aan mee kunt doen. Zorg voor zichtbaarheid. Dus ook diverse middelen en media inzetten, als dat lukt. Pure online campagnes werken voor ons minder goed dan als we er andere middelen en media bij zetten. Zorg voor een helder actiemodel, zodat het duidelijk is wat mensen kunnen doen. En zorg voor impactvolle content, zodat het ook ergens invalt. En dat mensen mee kunnen bewegen in het verhaal wat we vertellen. Ik ben er door. Dank je hart. We lopen een klein beetje achter op schema, maar ik denk het verhaal, ten eerste bedankt voor het verhaal. Ik heb er in ieder geval een warm gevoel van gekregen. Het is ook bijna december. Ja. Ik heb zelf één vraag. Ja. In de context van wat je net vertelde. Als je dan klimaatactivisten zich vast ziet lijmen aan een Vermeer. Ja. Wat denk je dan? Denk je, dit is reuring, dit past in een campagne? Of ziet het doel voorbij? een soort gewetensvraag, hè? Ja. Het zorgt voor reuring. Blijkbaar is het klimaatproblematiek is zo ver weg dat je wel ontzettend bijzondere dingen moet doen om de aandacht te krijgen. Het resultaat was dat bij Bo een klimaatactivist aan tafel zat. Dat was de afgelopen 5 jaar nog niet gebeurd. Dus in die zin heeft het veel effect. Het zal ook een deel van de bevolking irriteren. En soms heb je irritatie nodig als het belangrijk is. Een groot gedeelte van de mensen die daar wat fanatieker op is, vindt het fantastisch. Dus deze klimaatactivisten, die zitten echt in de wat meer extreme hoek, die zullen daar applaus krijgen. Wereld Natuurfonds zal het niet zo leuk vinden. Nou, ik vind het wel mooi dat er verschillende organisaties zijn. De toon van Wereld Natuurfonds is anders dan die van Greenpeace of van Extinction Rebellion. Ja. Ik hoop dat het zijn doel, aan de andere kant, ik hoop ook dat het zijn doel niet voorbij schiet. Omdat het ook veel irritatie oplevert. Maar als er iets belangrijk is, moet je soms schreeuwen. Nee, eerlijk antwoord, dankjewel. Zijn andere vragen? Hebben mensen niet gehoord wat ik net zei, anders moet ik het even opnieuw zeggen. Nee, even opnieuw, oké. Okay. Omdat jullie van data houden, sinds de acties, de lijmacties,
is eigenlijk het aantal aanmeldingen bij XR enorm gestegen. Dus voor die acties was dat zo'n 50 per week. En op een gegeven moment, na die acties, was het binnen 2,5 weken hadden ze meer dan 1000 aanmeldingen. Maar wat jij eigenlijk net al zei, is het maakt heel erg uit wie je daarmee aanspreekt. Hè? Dus er zijn hele grote groepen die zijn hartstikke boos daarover. Maar er zijn ook groepen die zoiets hebben van, nou ja, we sluiten ons wel aan. Dus, nou ja, er is eigenlijk geen goed antwoord op te geven van, werkt het nou of niet? Het ligt, ja, voor welke groep werkt het? Oké, dankjewel. Andere vragen? Opmerkingen? Heb je voordelen bij leveranciers, bijvoorbeeld bij verkopers van Abris of bij display ads, omdat je voor een non-profit werkt? Ja. En hoe werkt dat? Voor een deel werkt het zo. We maken graag gebruik bijvoorbeeld bij NPO van garitatieve tarieven. Het voordeel is dat we bij NPO Start dat er alleen maar garitatieve maatschappelijke clubs mogen adverteren. Dus daar halen we echt heel veel goede resultaten mee. Wat we wel merken als wij als bureau zeg maar naar outdoor of naar media toe gaan of naar andere partners, dan denken ze, nou, dat is een bureau, daar gaan we niet zo heel veel korting aan geven. Dus wij proberen altijd onze klanten dat eerste contact te laten leggen. En die dan de onderhandeling te laten doen en vervolgens gaan wij er wel mee aan de slag. Dus het is voor ons wel lastig om echt goede kortingen te bedingen. Maar de organisatie zelf, daar gaat het best wel goed mee. Dankjewel en een goede presentatie. Dank je. Tijd voor een allerlaatste op dit gebied. Zo niet, nogmaals dank, Acht. Yes. En dan gaan we door naar de volgende blok, het laatste blok. De derde sprekers, want ik zie dat Milou is de naam, geloof ik ook aanwezig is. Ik zeg, kom alvast naar voren. Ik zal even een clippertje pakken. En voordat ik jullie de vloer geef, nog een kleine setje van facts en figures vanuit de ruimtevaart, wat er op dit moment gebeurt op het gebied van SDG. En wellicht is dat ook een mooie brug naar het verhaal van Milou, die vanuit SDG Nederland hier aanwezig is. En daarna Hans, die iets komt vertellen over zijn hobby op het gebied van duurzaamheid. Even wat facts en figures. Op dit moment, eigenlijk sinds dat we binnen ESA zijn begonnen met het proactief nastreven van het halen van allerlei doelen op het gebied van SDG, zijn er sinds 2018 meer dan 700 initiatieven gestart, afgerond. Eigenlijk op het gebied van, op het gebied van alle 5 P's die je hier ziet. Hè, dus People, Prosperity, Planet, Peace en Partnership. Hè, die zijn ook gelinkt naar alle doelen. Die staafdiagram is eruit gevallen, is ook niet zo interessant. Ik wil alleen maar aangeven, in ruimtevaart duren dingen heel lang, zoals we allemaal weten. Maar het viel mij eigenlijk op, sinds 2018, dat er juist op dit gebied zoveel gestart wordt en ook succesvol afgerond wordt. En dat varieert van allerlei toepassingsgebieden. Een paar daarvan hebben we ook gehoord, met name het verhaal van Jeroen resoneerde enorm daar. He, de voorspelmodellen voor rampen, natuurrampen als voorbeeld, maar ook op het gebied van watermanagement. Dit is allemaal verzameld in een portal die algemeen toegankelijk is. Dus ook als je na deze sessie en je krijgt de presentatie, ik zou jullie graag willen uitnodigen om een keer een kijkje te nemen. Zeker als je ingenieur bent en je hebt een beetje technische affiniteit, zul je een hele hoop goede ideeën voorbij zien komen. Ik denk ook Jeroen, zeker in het werk wat jij doet, zullen ook zeker overlap hebben met de initiatieven die wij als agency doen. Ik heb er eentje uitgepikt en die is op het gebied van dammen, stuwdammen. Ik denk, we zijn in Nederland, hè, watermanagement is heel belangrijk. Een van de honderden initiatieven die we gaan ontplooien in de komende jaren is op het gebied van het watermanagement en met name op het gebied van predictive maintenance van dammen. En ik denk wat je hier ziet, en dat is ook eigenlijk al benoemd in de vorige verhalen, de samenwerking tussen wat we doen in de ruimte, kijkend naar onze planeet, hè, die we allemaal moeten koesteren, hè, dat is het uitgangspunt, hè, die data verstuurt, hè, en middels analytics, modellen, en data die komt van sensoren op de dam, is het dus mogelijk om op een sustainable manier het water te managen in het land, en belangrijker nog, om natuurrampen te voorkomen, door de dammen in goede conditie te houden. Zo zijn er meerdere
initiatieven op alle 17 doelen. Ik noem het even de wheel. Daar bestaat ook zoiets als de SDG Kompas. Wellicht gaat dat Milou iets over vertellen. Weet ik niet, ik heb haar presentatie ook niet gezien. Maar ook hier heb ik tijdens het doen van mijn huiswerk van wat doen we nu eigenlijk op al die vlakken tientallen interessante ideeën en initiatieven gezien die we met z'n allen doen. En, mind you, we zijn 22 lidstaten, Nederland is onderdeel ervan. We betalen 500 miljoen als Nederland, 17 miljard als Europa. En het grote deel gaat naar projecten die je hier ziet. Ik zal er even snel doorheen gaan, want we lopen een beetje achter. Ik heb de linkjes in de presentatie staan. Als er vragen zijn, kom naar me toe. De contactgegevens zijn duidelijk. En je kunt altijd naar de portal gaan. En dan gaan we nu door naar Milou, denk ik. Milou. Ja. Ik denk dat je deze moet pakken. Oh, ja. Dank je wel. Kan ik je... Nou, goedenavond iedereen. Ik ben Milou en ik heb de eer gekregen om hier namens SDG Nederland iets te gaan vertellen over de Sustainable Development Goals. En volgens mij weten jullie allemaal wel wat de Sustainable Development Goals zijn. Volgens mij zijn ze ook al een aantal keer langsgekomen deze avond. Maar ik ga er nog even wat dieper op in. En ik zal eerst even kort, dat filmpje daar heb ik denk ik geen tijd voor, maar ik... Ik zal eerst even iets over mezelf vertellen. Ik ben dus Milou. Ik studeer European Studies in Amsterdam. Maar eigenlijk, heb ik hiervoor geschiedenis gestudeerd. En daarbij is eigenlijk mijn affectie voor de SDG's begonnen. En dan zou je denken, geschiedenis, dat heeft er toch niks mee te maken. Maar ik heb een master gedaan waarbij de focus eigenlijk lag op duurzaamheid. En dan duurzaamheid in de allerbreedste zin van het woord. Dus eigenlijk alle grote problemen in de wereld vanuit een historisch perspectief. En ook heel erg toegespitst op de SDG's. En toen kwam ik er eigenlijk achter dat problemen zoals bijvoorbeeld klimaatverandering, dat heeft natuurlijk ook hele historische wortels. In bijvoorbeeld de Industriële Revolutie, daar is het begonnen dat we zo intensief grondstoffen zijn gaan gebruiken. Maar daar is bijvoorbeeld ook, liggen ook de wortels van ongelijkheid tussen landen op de wereld. En toen kwam ik er eigenlijk achter dat heel veel problemen in de wereld met elkaar samenhangen. En dat is ook een beetje het idee achter de SDG's. Dus daar ga ik straks nog wel meer over vertellen, maar... Toen raakte ik daar helemaal van in de ban en toen besefte ik dat dat hele grote probleem op de wereld eigenlijk heel erg, dat je die van heel veel perspectieven kan benaderen. Mijn favoriete SDG is denk ik nummer 17, namelijk Partnership for the Goals, omdat ik veel met politiek bezig ben en er heel erg in geloof dat, dat samenwerking eigenlijk alles is. En op die manier kunnen we het met z'n allen oplossen. Eerst even nog wat over SDG Nederland. SDG Nederland is eigenlijk een stichting, of je kan het ook een netwerk noemen, voor iedereen die aan de slag wil gaan met de SDG's. We zijn een best wel grote community inmiddels geworden van organisaties, ondernemers, bedrijven, lokale overheden, onderwijs, banken, jongerenorganisaties, lokale burgernetwerken en ook individuen. Die zich eigenlijk hier allemaal bij hebben aangesloten omdat ze aan de slag willen gaan met de SDG's. Het doel eigenlijk is heel erg op een lokaal niveau aan te pakken, de Sustainable Development Goals. Dus we gaan echt op actie en dat doen we dus lokaal, omdat we echt directe maatschappelijke impact willen zien. Dus we verbinden de Sustainable Development Goals eigenlijk aan acties die mensen of bedrijven of organisaties nemen. En dat is dan dus op lokaal, regionaal en nationaal niveau. Dat ziet er dan ongeveer zo uit. Dit zijn een paar foto's van een paar dingen die we hebben gedaan. Er was laatst ook de jaarlijkse SDG-dag. Die is internationaal, maar daar hebben we ook in Nederland zijn er heel veel initiatieven geweest. In allerlei steden. En daar zijn heel veel van de voices. Ik ben dus ook een voice van SDG Nederland. Zijn erop afgegaan om daar bij aanwezig te zijn. Om eigenlijk de zichtbaarheid van de SDG's alleen nog maar meer te vergroten. We hebben bijvoorbeeld ook een bus die we dan meenemen en een jurk. Dus we zien dat het heel kleurrijk en heel erg positief eigenlijk allemaal is. Dit zijn de SDG Voices, daar ben ik er dus één van. En dat zijn eigenlijk jongeren tussen de 18 en 25 jaar. Studenten van eigenlijk alle achtergronden. Dus MBO, HBO, WO, maar dus ook
Diversiteit is heel belangrijk. Dus van alle verschillende achtergronden zijn er mensen aanwezig in ons netwerk. Inmiddels ook in verschillende steden in Nederland die zich willen inzetten voor de Sustainable Development Goals. En die dus naar evenementen als deze, maar ook bijvoorbeeld naar scholen gaan of andere plekken om workshops of presentaties te geven om mensen te informeren over de SDG's, dus dat we ze vertellen wat het nou precies inhoudt. En de ene keer heb je ook een publiek waarbij mensen echt nog helemaal niks weten over de SDG's. Ik denk dat jullie er wel wat meer over weten, maar soms moet je echt heel veel over vertellen. En vervolgens willen we mensen vooral ook inspireren om ermee aan de slag te gaan. En natuurlijk activeren om dat ook echt te gaan doen. Wat we vandaag gaan bespreken, we beginnen even met een korte quiz. Dan gaan we eventjes nog in op wat de SDG's nou precies zijn. En omdat we hier natuurlijk vooral zijn van het bedrijfsleven, gaan we nog wat inspirerende voorbeelden. Maar we doen natuurlijk inspirerende van bedrijven die al hard werken aan de SDG's. Korte quiz. Lees allemaal maar eerder de vraag. En dan ben ik wel benieuwd wie, ik zal eventjes alle antwoorden langs gaan. En als je denkt dat dat het antwoord is, steek dan even je hand op. Dus wie denkt dat het antwoord A is? Wie denkt dat het antwoord B is? En wie denkt antwoord C? Het is antwoord A. 90%, best veel. Vraag 2. Hoeveel procent van alle mensen op deze wereld heeft toegang tot schoon water? A. B. C. Antwoord C. Vraag 3. Hoeveel procent van alle kinderen op de wereld onder de 5 jaar sterft nog? A. B. C. B. 4%. Ik denk dat ik deze even oversla, want we hebben niet heel veel tijd. Maar de clue van het verhaal is eigenlijk dat de antwoorden eigenlijk waren zoals wat je hadden verwacht. Waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk was het nou wel iets beter dan dat we hadden verwacht. En wat daarvan eigenlijk de boodschap is, is dat als je heldere doelen stelt, dan kan je daar ook mee echt impact maken. Dus dit zijn echt voorbeelden van maatschappelijke problemen waar heldere doelen aan zijn vastgesteld, waar ook aanzienlijke verbetering in is gekomen. En dat is ook echt de gedachte achter de Sustainable Development Goals. Dus als we heldere doelen met z'n allen stellen, dan kunnen we ook echt verandering maken. En wie kent toevallig de Millennium Development Goals? Dat zijn eigenlijk de voorgangers van de Sustainable Development Goals, ook opgesteld door de Verenigde Naties. Maar het verschil, die zijn in 2000, daarom ook de Millennium Goals opgesteld. Die hebben 15 jaar gegolden. En toen kwam er in 2015 eigenlijk een rapport waaruit bleek dat ze de impact van deze goals was medium. Dat viel wel een beetje tegen eigenlijk. Toen is er dus een veel ambitieuzer pakket opgesteld. En dat zijn de Sustainable Development Goals die in 2015 zijn uitgekomen. En het verschil tussen de twee is eigenlijk dat de Millennium Development Goals waren heel erg gericht op ontwikkelingslanden. En vooral heel erg op armoede bestrijden in ontwikkelingslanden. Toen zijn de Verenigde Naties met elkaar in beraad gegaan en zijn ze erachter gekomen dat we het eigenlijk veel groter moeten aanpakken. Want het gaat niet alleen om ontwikkelingslanden, we moeten dit met z'n allen doen. Dus in alle landen op de wereld zijn er nog steeds allemaal problemen die kunnen worden aangepakt. Maar ook als iets over ontwikkelingslanden gaan, dan moeten we ook met alle andere landen van de wereld daarbij betrokken zijn bij het oplossen daarvan. Het idee hierachter is eigenlijk gewoon, we moeten er met z'n allen aan gaan werken. Dus alle landen op de aarde, maar niet alleen landen, dus qua overheden, maar ook burgers, maatschappelijk middenveld, bedrijven. Iedereen moet hier aan meewerken, want alleen op die manier kunnen we dit soort grote problemen aanpakken. Het is dus ook veel ambitieuzer, deze doelen, want ze hebben ook betrekking op veel meer dingen dan alleen honger bestrijden en nog een paar andere dingen waar de Millennium Goals op waren gericht. Ze zijn dus veel ambitieuzer, maar ze zijn ook veel concreter. Want hoe zien die goals er dus uit? Even terug. Ik...
Dat is net ook al gezegd, er zijn ook specifieke targets aan verbonden en dan weer indicatoren. Dus elke van de 17 doelen bevat dan ook nog allemaal targets. Waarbij je, eigenlijk is het altijd beter als je dingen kan meten, waarbij je het dus echt concreet en behapbaar maakt. Dus een voorbeeld daarvan is, even kijken, dat voorbeeld is verdwenen. Maar in ieder geval, de target is dan bijvoorbeeld, het aantal verkeersongevallen moet worden verminderd in 2050. En volgens mij is de indicator die daar aan is verbonden best wel concreet, namelijk gewoon het aantal verkeersdoden moet worden gehalveerd. Dus als je echt concrete doelen hebt, dan kan je daar ook veel beter op vooruitstreven. En waar komen de SDG's vandaan? Nou, wat ik net al zei, ze zijn opgesteld door de Verenigde Naties en door dus de 193 lidstaten van de Verenigde Naties. Maar bij het tot stand komen daarvan zijn ook burgers en maatschappelijke organisaties betrokken geraakt. Dus het is al veel meer, de hele totstandkoming ervan is al veel meer inclusief eigenlijk. We moeten met z'n allen meedenken en met z'n allen meewerken. Je moet het eigenlijk zien als een mondiaal kompas inderdaad. Gewoon een soort van, bijna een soort van levenswijze waarbij we waar we allemaal eigenlijk gewoon continu aan moeten denken bij onze acties. Waar je naar kunt leven en naar kunt streven om dus op die manier de wereld een wat betere plek te maken. Ze hebben dus betrekking op allerlei onderwerpen zoals armoede, onderwijs, ongelijkheid en natuurlijk de klimaatcrisis. Maar ook vrede en veiligheid. Het is een heel breed palet eigenlijk. Dan komt er weer een kort quiz. Wie zou er denken dat welke SDG, waar zou Nederland goed mee bezig zijn op dit moment? Hier, no poverty. We doen het relatief goed op het gebied van armoedebestrijden in Nederland. Hoewel dat natuurlijk op dit moment, dat is natuurlijk de afgelopen maanden met de oorlog in Oekraïne en de energieprijzen, gaat het ook een beetje de verkeerde kant op. En welke doelen gaan wij als Nederland waarschijnlijk niet behalen? Nou, dat zie je al. Ik heb nu al doorgeklikt. Responsible consumption and production. Eigenlijk in climate action doen we ook nog niet zo goed. Life below water. En partnership for the goals. Dat zijn allemaal dingen waarop we gewoon als je in rapporten is uit rapport is gebleken dat we daarop nog niet toereikend doen. Consumption is natuurlijk een consumptie, dat is een heel belangrijk iets. En dat is ook waar de ICT-sector veel in kan betekenen. Dus dat is ook relevant voor jullie allemaal, denk ik. Want waarmee maken wij de grootste negatieve impact in de wereld? Dat is eigenlijk toch wel echt consumptie. We consumeren met z'n allen veel te veel. En dat is natuurlijk kan heel slecht voor het milieu zijn, hoeft niet per se. Maar het gaat er maar net om op welke manier je het doet. En dan nog eventjes iets over de positieve agenda, die ook nog achter de goals hangt. Er zijn eigenlijk vier soort van missies of ideeën achter de SDG's. Leave no one behind, dat is ook wat ik net al zei. De gedachte is heel erg dat alles met elkaar samenhangt. Dus ook iedereen doet mee, het is heel erg inclusief. Dus niemand wordt uitgesloten. Positieve impact moet voor iedereen gelden. Dus als je op het ene doel richt, mag dat niet een negatieve impact hebben voor iemand anders of voor een andere groep mensen. En dat hangt samen met het volgende integraal. Je kunt je wel focussen op een aantal SDG's, maar het mag geen negatieve impact op een andere SDG maken. En op in die cirkel kan je ook een beetje zien wat ik daarmee bedoel, dat ze allemaal met elkaar samenhangen. Dus bijvoorbeeld, als je daar beneden kijkt, peace, als er meer vrede is in de wereld, dan kunnen we ook beter met elkaar samenwerken. En daardoor kunnen we ook weer met z'n allen, met alle landen, beter samenwerken om de klimaatcrisis aan te pakken. En hoe gaan we dat doen? Nou ja, de Sustainable Development Goals zijn natuurlijk op het hoogste niveau, op internationaal niveau, tussen allerlei landen afgesproken. Maar het idee daarachter is natuurlijk dat je uiteindelijk er concreet mee aan de slag moet gaan op lokaal niveau. Dus het idee is wel echt alle kleine beetjes helpen. Dus lokale actie, alles wat positieve impact heeft, is heel mooi. En nou ja, de decade of action, zoals we misschien wel weten, het is, we hebben niet heel erg loon meer. Zeker als het gaat om klimaat, moeten we echt nu actie gaan ondernemen. Dus iedereen moet daar meewerken. Overheid, bedrijfsleven, onderwijs en burgers, allemaal. Dat is ook echt het idee erachter.
Ja, dit is de bruidstaart. Dat is ook nog een andere mooie visuele weergave van hoe het allemaal met elkaar samenhangt. We leven met z'n allen op een aarde die we mooi moeten houden. En daarop bouwen we eigenlijk een samenleving. Daar moeten we ook goed voor zorgen. En dan heb je de economie. En daar helemaal bovenop is nummer 17, waar ik net over had, mijn lievelings partnership for the goals. Omdat ik er in geloof dat we dus moeten gaan samenwerken om al deze doelen te kunnen behalen. Dit is nog even, als we het nu gaan hebben over het bedrijfsleven, gaan we het even hebben over een paar voorbeelden van bedrijven die dit bijvoorbeeld op een hele goede manier doen. Bijvoorbeeld, je kent vast Tony Chocolonely, dat is natuurlijk een chocoladebedrijf, maar zij zorgen er ook voor dat zij met hun productie van chocolade een positieve sociale en ecologische impact hebben. Dopper is een ander voorbeeld. Het is misschien wel leuk om te weten. Ik weet niet hoeveel mensen van jullie wisten dat Dopper niet slechts een waterflessenbedrijf is, maar dat ze er een hele gedachte achter hebben. Die kan je daar lezen. Dus ze zijn ook een B Corp bedrijf geworden, wat dus inhoudt dat je dat je wordt gezien als een organisatie die, die iets goed doet op sociaal en ecologisch gebied. En zo zijn er nogal veel meer bedrijven, zoals bijvoorbeeld Philips. Dat is ook, je kan dus heel erg, natuurlijk, het is nooit te laat om je missie om te draaien. Dus Philips was ooit een heel groot bedrijf dat zich ook op allerlei andere consumptiegedreven doelen richtte. Maar ze hebben het, in Eindhoven is Philips natuurlijk ook wel bekend voor jullie, dus je weet het allemaal wel, denk ik wel. Maar ze hebben zich natuurlijk wat meer gericht op de gezondheidssector nu, in het oog van de doelen die daar staan, good health and well-being, responsible consumption and production. Dat is ook een mooi voorbeeld. Nog een mooi voorbeeld is de Lidl stopt met vervoeren van groenten en fruit per vliegtuig. En dan zie je daar ook een leuk plaatje bij, een reclame. Ik weet niet of jullie het heel goed kunnen lezen, maar dat is natuurlijk een voorbeeld van slimme marketing. Dan is de vraag, is het fout als je marketing gaat richten op wat je heel erg te koop gaat lopen met het feit dat jij heel goed bezig bent. Nou, wij denken bij SCG Nederland van niet, want we denken zolang je goede impact maakt, dat is waar het om draait. Bijvoorbeeld Dylan en Camille, die hebben vorige week bij Black Friday, dat is ook wel denk ik voor iedereen wel bekend, hebben zij overal op LinkedIn en op allerlei andere websites hebben zij dit bericht gedeeld dat zij niet meedoen met Black Friday. Dat is natuurlijk ook wel een marketingtruc. Maar ja, uiteindelijk verbinden ze het ook wel aan een concrete actie met positieve impact. Namelijk, ze zijn een dag, in plaats van dat ze de winkels opengooiden en heel veel mensen heel veel producten lieten kopen, hebben ze de winkels dichtgegooid en zijn ze met alle medewerkers een dag de natuur ingegaan om allerlei goede dingen te doen voor de wereld. Dus zolang je gewoon bezig bent met goede positieve acties, met een positieve impact, dat is denk ik waar het om draait. Dan hebben we nog een kleine opdracht in duo's. Dus kijk maar even naar je buurman of buurvrouw. Ik weet niet of jullie allemaal in de bedrijfswereld werken, maar ook als je ergens anders werkt. Aan welke SDG's draag jij in je werk al bij? En hoe kun je je positieve impact nog vergroten? En hoe zet je dit om in een actie om vandaag nog te starten? Dus ik zou zeggen, denk lekker creatief buiten het boekje. Kijk naar een van deze SDG's. En dan krijg je eventjes kort daarvoor om daar het even over te hebben. En dan hoor ik straks graag wat leuke voorbeelden. Dus, De tijd gaat nu in. De tijd gaat nu in. We komen zo langs met de microfoon. Ja, Hans, stop maar. En stop maar. Oké. Okay. Ik zal snel even beginnen. Hans, hij gaat zo zijn verhaal vertellen, maar 2 minuten brainstormen en we tikten er al 5 aan. 5 of 6, dus dat was al een goed begin. Wie begint? Zal ik even langskomen? Oh ja, wij vanuit
Het bedrijf waar ik voor werk, iQuality, hebben wij een vijftal van de SDG's eruit gepikt, zeg maar, waar wij een verschil willen maken. En het verschil is natuurlijk beperkt, wij zijn geen enorm grote organisatie. Maar ik zal er in ieder geval een tweetal uithalen. Eentje is climate, hè, dus wij proberen in ieder geval CO2-neutraal te ondernemen. Dat betekent elektrisch rijden, dat betekent zoveel mogelijk besparen, zo min mogelijk uitstoten. Het restje wat we dan nog overhouden, want je hebt altijd een rest zeg maar CO2, dat zetten we om in het planten van bomen. Of dat laten we althans doen. Zodat we onderaan de streep zeg maar, op nul uitkomen. Dus dat is een van de SDG's waar wij proberen een impact te maken. En ook een ander voorbeeld is nummertje 4, kwaliteitsonderwijs. Daar proberen we ook een impact te maken door bijvoorbeeld op basisscholen lessen te organiseren op het gebied van development. Hè. Wij zijn een organisatie die software ontwikkelt. Om ze daar eigenlijk gewoon vanaf het begin al een beetje de basisbeginselen mee te brengen van ons vakgebied. Dus dat zijn in ieder geval een aantal van die. Hè. We hebben er 5 uitgekozen. Er wordt misschien een beetje veel om ze allemaal te vertellen. Maar dat is wat wij proberen te doen als bedrijf om voor een betere wereld te zorgen. Oké, klinkt heel nobel. Wat goed. Dan denk ik dat we nog tijd hebben voor eentje misschien. Ik denk dat iedereen een leuk idee heeft, maar wie wil heel graag nog vertellen wat zij te bieden hebben? Op het gebied van de SDG's. Ja. Ik werk bij Brabantia en wij hebben tot nu toe ruim 2,5 miljoen bomen geplant in Afrika. Dat is heel mooi. En aan welke SDG kunnen we dat dan verbinden? Klimaat. Klimaat, denk ik. Dat is een hele mooie. Ik denk dat er nog veel meer zijn waar je dat ook aan kan verbinden. Zoals leven op het land. En klinkt heel erg goed. Nou. Ja, en al het goede komt in drieën. Dus als host besluit ik dat we er nog eentje mogen doen. Oké. Dankjewel. Leuke presentatie trouwens. Ik werk voor een marketingbureau en dat is niet gelijk per se heel duurzaam. We hebben wel een purpose team en daar ben ik niet helemaal op de hoogte van waar wij dan met z'n allen aan werken. Maar we zijn er wel bewust mee bezig. Nu ben ik verantwoordelijk voor de innovatieafdeling. Waarbij we echt wat meer onderzoek doen naar de dingen die op lange termijn impact gaan hebben. En ik heb eigenlijk net eigenlijk al uitgesproken dat we wel een keer een project hebben gedaan waarbij dergelijke doelstellingen ook echt als mee werden genomen binnen een van de projecten. Dus we wilden de kledingindustrie verduurzamen met innovatieve technologie. Maar nu eigenlijk net besloten om dat maar gewoon elk semester te doen, dus elk half jaar, maar gewoon een van de doelen beter pakken en te kijken hoe, wat wij ermee kunnen doen met innovatieve technologie. Dus. Mooi. Ik heb nog niet besloten welke het dan gaat worden, maar ik laat het nog weten. Wat een goede idee allemaal. Goed dat jullie ook allemaal al nadenken over de SDG's. Ik heb hier nog even wat tips opgezomd over hoe je met je bedrijf aan de slag kan gaan met de SDG's. Volgens mij zijn er net ook al heel veel tips over gegeven. Dus ik denk dat jullie het zelf kunnen lezen. Maar voor mij hebben we niet heel veel tijd meer. Dus opnemen in je organisatiestrategie. Start met een grote groep enthousiastelingen en inspireer en train elkaar. Begin met een project of evenement en koppel de SDG's eraan. Vraag je stakeholders wat zij kunnen doen om bij te dragen. En maak het vooral zichtbaar. Het laat ook echt zien dat je met SDG's bezig bent. Ze zijn zo duidelijk zichtbaar met een kleurrijke kompas. Dus maak daar ook gebruik van, want als je ze zichtbaar maakt, dan gaan mensen ze herkennen en hopelijk er zelf ook mee aan de slag. Dat was eigenlijk de presentatie. Dank jullie wel voor jullie aandacht. En als er nog vragen zijn, kunnen jullie straks gewoon naar mij toe komen. Of nu kan het natuurlijk ook. Ja, dank jullie wel. Dank je. Ik heb eigenlijk één vraag voor jou. Oké. Wat ga jij vanaf morgen op het gebied van SDG doen op basis van wat je vanavond gehoord hebt? Heb je al een idee van? Ik moet eerst zeggen, ik ben best wel laat binnengekomen. Want dat weet ik. Dat klopt. Dus ik moet even nadenken. Het is geen strikvraag. Het is geen strikvraag. Dit is een hele lastige. Op basis van wat ik net heb gehoord. Ik heb net een hele mooie presentatie gehoord over hele impactvolle reclames. Dus misschien gewoon nog wat meer kijken naar dat soort dingen en
op basis daarvan goede doelen uitkiezen en daar misschien wel wat geld aan schenken. Ja, dank je. Ik hoopte een beetje op dit antwoord, persoonlijk. En dat komt ook een beetje in het lijstje wat je hiervoor liet zien. Ik denk dat de uitdaging voor ons allemaal is, van hoe laat je dit landen in je organisatie? Wat ik zelfs in een organisatie als ESA mis, is interne marketing op dit gebied. Dus de vragen die ik intern afgelopen week heb gesteld, van ja, maar ik weet er nu van, omdat ik proactief ben gaan zoeken, omdat ik getriggerd ben van buitenaf. Maar heel veel van mijn collega's hebben geen idee. En daar is dus een campagne nodig, denk ik, binnen, maar ook buiten de ESA, om dit duidelijk te maken. Ik denk op politiek niveau, en dat is al gebleken vorige week, zit dat wel redelijk in kan en kruiken. Dat is ook de reden waarom we meer geld krijgen. Maar ik denk op het niveau eronder en ook het niveau, hè, think global, act local. Ik denk dat we op dat gebied, ja, in ieder geval als organisatie kunnen en moeten verbeteren. Dat ook de uitdaging is voor alle organisaties. En dat kan als concreet zijn zoals bomen, hè, zoals we net hoorden. Maar ook, hè, en dat was mijn vraag ook richting Jeroen eerder, van hè, ook in bepaalde proposities of bepaalde modellen die je wil maken, bepaalde activiteit die ontplooit, dat je dat gewoon bewust ook meeneemt in de vergelijking. Letterlijk en figuurlijk. Dus mijn 50 cent op dit gebied. Ja. Het is een mooie brug ook naar de laatste spreker, Hans. Want ja, concreter als wat jij doet, wordt het niet, denk ik. Dus ga je gang. Je hebt nog min 2 minuten, dus min 2. Moet lukken. Hallo. Maar je moest me even kittelen van tevoren. Hallo. Nou zie ik die. Oké. Wie kent de uitdrukking fake it till you make it? Nee? Nou. Ik ken hem wel. En dat is ook de aanleiding voor dit. Hè, een mooie flashy logo. Trouwens ontworpen door een student van St. Lucas hier in Eindhoven. Echt alsof ik al een heel gevestigd bedrijf heb. Maar ik ben gevraagd door, ik weet niet door of het nou echt Milou was, maar door iemand van SSG Nederland, om hier te komen vertellen over mijn plannen. Omdat ik op de SSG Action Day een brief had opgehangen daar op zo'n bord met een vraag. En dacht van, ja, wij komen in Eindhoven en jij hebt je bedrijf in Eindhoven, dus vertel eens wat meer. Nou, dat ga ik nu dus doen. Een beetje over mijzelf. Ik ben Hans Verlos, geboren Eindhovenaar. Ik heb waterbouwkunde gestudeerd. Ik heb een vrouw en 2 lieve kinderen. Of een lieve vrouw en 2 kinderen. Ja, een beetje. typische uitvinder, knutselaar. Ik hou van dingen maken, 3D-printen. En ik heb lang gezocht naar zinvol werk. Ik ben in 2005, 2006 afgestudeerd. En toen kwam Al Gore met die film. Ik denk, mooi. Ik ben waterbouwkundige, de problemen zijn duidelijk, ik kan ze mee helpen oplossen. Maar bij de commerciële bedrijf waar ik werkte, lukte dat nooit. Dus ik vond het een beetje vervelend. En ik ben op zoek geweest heel lang om iets te kunnen doen om goed te doen voor de wereld. Even korter de bocht. Maar mijn doel is dus een gezonde maatschappij. Moderne technologie gebruiken voor goede doelen. Ja, dus tijdens die zoektocht naar een bedrijf waar ik echt mijn groene bijdrage kon leveren, heb ik bij eigenlijk alle high-tech bedrijven in de omgeving wel een beetje binnengekeken en echt die fantastische techniek gezien. Maar het werd altijd gewoon gebruikt om, meer geld te verdienen. En dat vond ik een beetje jammer. Dus ben ik op een gegeven moment maar gewoon gestopt met werken. En heb ik bedacht van, ik heb een idee. Ik wil met wind in de stad energie opwekken op een hele schone manier. En dat ben ik gaan doen. Terwijl ik ook nog zijdelings keek naar nieuw werk. Ondertussen heb ik wel een baan gevonden waar ik me echt op mijn plaats voel bij Differ. Daar doen we onderzoek naar kernfusie en solar fuels om chemische processen te gebruiken om CO2 uit de lucht te halen en om te zetten naar groene kerosine en dat soort dingen. En daardoor heb ik eigenlijk iets minder tijd voor hetgeen wat ik nu ga vertellen. Maar dat is nog steeds wel belangrijk wat ik ga zeggen, want ook voor studenten en misschien kijkers thuis. Ik stop hier niet mee, maar ik zoek eigenlijk mensen die kunnen meehelpen om het verder uit te bouwen en door te zetten. Dus, R Energy, zo heet het bedrijf, met de R van Renewable of Revolutionary of Revolving of Radical of Air of Our, van ons. Dat is eigenlijk wel de mooiste, Energy.
Nou, je kunt niet lezen, maar het belangrijkste wel. We willen high-tech oplossingen gebruiken om schone energie te maken en een schonere wereld. En dat doen we dan samen, modulair en gezamenlijk. En ja, praktisch gezien ziet dat er zo uit. Een gebouw, zeg maar 30, 35 meter of hoger. Daar zit dan een energieunit op. Die gebruikt wind- en zonne-energie om stroom mee te maken. Die kun je ook lokaal opslaan. En dan kun je voor een deel je gebouw van energie voorzien. Waarom? Nou, eigenlijk heb ik het al een paar keer gezegd, maar nog een keer. Ik moest het kort houden, dus ik klik even verder. Waarom dit? Oh, dit ziet er niet zo netjes uit, maar de bovenste is belangrijk, daar gaat het om. De kern van vanavond, hè, hoe doen wij bijdragen aan de SDG's, zegt hij op zijn Brabants. Deze heb ik een beetje aangepast, want eigenlijk is het duurzame groei. Maar ik vind, we zijn groot genoeg gegroeid, zeg maar. Dus we als Westen, zeg maar, wij mogen een beetje meer in balans komen. Dus decent work and balanced economics staat erop. Daar vond ik dan als eigenwijze ingenieur wel een betere dan gewoon de 8. 11, goede infrastructuur en gebouwen en schone leefomgeving is natuurlijk wel goed. 9, gerelateerd daaraan, ook met IT natuurlijk, internet en voorziening en alles. 12, voor mij betekent dat persoonlijk circulair, hè, materialen hergebruiken en geen grondstoffen opmaken. Climate action, natuurlijk schone productie en geen vervuiling maken. 7, uiteraard, hè, schone energie. En dat allemaal samen. Want ja, vooral circulair, dat is iets wat je echt gewoon gezamenlijk moet doen met alle partijen. Wat maken we dan? We zijn nog steeds aan het ontwikkelen en dingen aan het bouwen. Dit heb ik ontwikkeld, ontworpen en ook gemaakt. Je ziet er een windopvangmechanisme, zeg maar, een soort schoepenrad, een waterrad. Die gaat draaien natuurlijk als er wind in waait. En daar rechts zie je een mechanisme wat ervoor kan zorgen dat als de wind variabel is in snelheid, dat dat een beetje geniveleerd wordt, waardoor je een mooi gelijkmatige output hebt. Vind ik zo'n goed idee dat ik daar een patent op heb aangevraagd. En denk, ja, daar gaat het gewoon helemaal worden. Maar ik ben nog niet in staat geweest om het echt te gaan testen en te valideren. Dus het blijft nog een mooie gouden stip op de horizon. Maar ja, hij moet nog even geïncasseerd worden. Dat allemaal willen we natuurlijk gaan doen zonder afval. Dus een beetje grafisch weergegeven met grondstoffen gebruiken en dan in de loop houden. Of eventueel als er iets kapot gaat, kun je het refurbishen of reusen. Maar dan dat het nooit echt helemaal verloren gaat. En waarom allemaal? Links zie je een beetje het aloude kolencentrale idee van een in het midden één bron die dan energie maakt, die dan zendt naar allemaal. Maar als je dat mooi combineert in een netwerk, dan heb je ook een veel stabieler en beter op elkaar afstembaar netwerk met vraag en aanbod die je goed op elkaar af kan stemmen. De twee kaartjes van Nederland met de rode vlekken zijn aan de ene kaartje de bevolkingsgroei en aan de andere kant het elektriciteitsnetwerk wat vol zit. Dus daar is duidelijk dat er een hogere energievraag is. Schematisch weergegeven en een idee van hoe het eruit zou kunnen zien is dan zo op de oude Philips Bedrijfsschool hier in Eindhoven. Toen nog Summa, maar inmiddels alweer een woongebouw. Met dus de gele windopvanginrichting, rode akkertjes. Zwart is dan het gepatenteerde energieopwenksysteem en de zonnepanelen en het frame. Waar zijn we nu? Dus wat ik zei, we zijn ontwikkeld en we zijn klaar om te gaan testen en te gaan bouwen. Dus we zoeken eigenlijk nog locaties om dat te gaan doen en mensen om het mee te gaan doen. Dat is eigenlijk ook de volgende stappen die we willen gaan nemen. Dus dat we met eigenlijk studenten en bedrijven die mee willen werken hieraan zoeken en vinden om dit te gaan realiseren. Dus dat doen we dan gezamenlijk en modulair. Dit allemaal, klik, klik, klik. En dat was hem. Dankjewel. Dank je, Hans. Prachtig voorbeeld toch? Sowieso binnen de tijd. Maar mijn optiek, prachtig voorbeeld van hoe je op kleine schaal met goede ideeën en toch vingers die het niet laten kunnen om dingen uit te willen vinden, wat je uitlegde,
toch het verschil kan en wil maken. Wat zie je nu als grootste uitdagingen voor jezelf op dit vlak? Nou, om dit niet verloren te laten gaan. Wat ik zei, ik heb die dingetjes gemaakt van wat scrap materiaal en die uitvinding met dat mechanisme om die energie mooi gelijkmatig te laten loskomen. Dat is nooit echt waarheid geworden. En ik zou graag zien dat studenten of medewerkers, medestanders daar samen met mij aan verder kunnen werken om dat echt daadwerkelijk gaan testen en te zien hoe veelbelovend het daadwerkelijk is. En daarnaast denk ik ook dat er studenten en ook al mensen zijn die op een of andere manier een bijdrage willen leveren aan meer duurzaamheid in wat voor vorm dan ook. En om hun misschien een platform of een podium te geven om dat te kunnen gaan doen. En het is niet per se gezegd dat het nou deze windmolen moet worden, maar iets anders waar ik wel voor open sta om mee samen te werken. Ja, het is zeer actueel en de uitdagingen in de energietransitie liggen voor ons allemaal te wachten, denk ik. Zijn er nog andere vragen of opmerkingen op dit specifieke verhaal? Een goede presentatie, hè? Ja, is goed. Ja. In ieder geval, de aandacht heb je nog. Ik sta volgens mij, kreeg ik net van de organisatie te horen, tussen de afsluiting hier en de borrel in. Dat is altijd een tricky moment. Hè? Dus alvast de uitnodiging bij deze, na deze sessie, is er een borrel hier in de kazerne, denk ik. Dus graag even, als je zin hebt, kom een drankje doen en om even nog bij te kletsen, na te praten. Derde helft, altijd belangrijk. Ter afsluiting, ja, ik vond het heel leuk om te doen. En ik merk aan de aandacht, de vragen, de interactie, dat het wel resoneert. Ik zie, zoals we allemaal denk ik zien, heel veel uitdagingen. Maar wat ik ook zie, is heel veel mogelijkheden. En wat voor mij de belangrijkste eye-opener van vanavond is geweest. En dat is toch echt een positief en een optimistisch gevoel wat ik heb gekregen. Is, het leek ver van mijn bedshow. Het is misschien nog steeds ver van mijn bedshow, maar vanuit de ruimte geredeneerd en wat we daar doen, wat we naar de aarde brengen, het feit dat we naar de aarde kijken, dat we die data gebruiken om dingen te modelleren en op basis daarvan dingen voor te zijn en te analyseren. Dat we de campagnes brengen om het als een olievlek uit te laten spreiden en ook in die zin nog meer draagvlak hiervoor krijgen. En dat het dan nog zo concreet wordt als het verhaal van Hans. Nou, dat vind ik op zich een mooie storytelling. Die we eigenlijk los van elkaar bedacht hebben. Dus noem het toeval of niet. Ik vond het in ieder geval leuk. En ik hoop dat het verhaal blijft hangen. En tot de volgende keer. Dankjewel.